Een hele goede middag en welkom bij de laatste wedstrijd om het SKS-kampioenschap. We lezen weer in de Lemsterbaai van de tweede wedstrijd hier op een Lemmer. Een wedstrijd waarin we mogelijk de kampioen al verwelkomen kunnen, Grauw. Douwe Visser had meer dan 14 punten voorsprong op de nummer 2 en dat is de Lemmer. En bij de oorloopwedstrijd van 10 punten van Grauw betekent dat als ze bij de eerste 5 eindigen, ze net meer inhellen willen kennen en dus van de middag al kampioen binnen. Finisht Grauw joert op plak 6 of meer, dan moeten we rekenen en zien wat de Lemmer en mogelijk Akramik doggen. Wij houden dat zelfs scherp in de gaten voor hem. En die wij, dat binnen Ilke Dijkstra en mijn naam is Geertje de Vries. Ilke, hoe groot is de kans dat Grauw joert al kampioen wordt? Ja, nou ja, statistisch jongen, als dat juist van, nou ja, dat is minder punten maar dan de helft van de wedstrijd, zeg maar. Dus dan is het al een hele grote kans. We zorgen van dat deze weekhuis Sander plakje hun minste wie. Nou, dan, en dat wie op lang waar. Mooi wees ik nog de 3 extra punten krijgen. Dan is het, maar ja, we hebben wel vaker finales jongen met oren sporten en dat je er saffen uitgaan dat het haast nog net wezen kan. Dus wij hopen nog vanzelfs dat het nog spannend wordt. De bal is rond, zeggen ze dan bij het voetballen en bij oren balsporten. Ja, we krijgen aanstaan het 10 minuten schat, want het is haast 12 uur. 2, 3, 4, 3, 2, 1, 2 schatten. 2 ballen, 2 gele ballen, een bekend gezicht deze 2 weken. Ja, de 10 minuten nou. Ilke die het mooie timed, dus dat houden we in de gaten. En we zullen hier de baai van de Lemmer heel mooi in beeld bracht. En dan just ik dat er weer een heel soort mensen binnen. Ik een heel protte mensen dit en geniertje van het scootjeseel, maar ook van het mooie ware geniertje. Lekker het wetter ingaan als ze even aankwollen willen. Want het is weer een prachtige mooie simmerdag. Minder warm als juster, maar wel heel lekker waar. Ik heb een beetje meer wien als juster. Jan Jonkman, die weet er alles van. Wat een verschil met juster. De temperaturen liggen hier een stukje lager en er stiert ik meer wien. En die ging vanmiddag wel om van het zuidwesten naar het noordwesten. Ja, die weer een mooie krijftrij, dat dikke uitzitters in fjouwer. Prachtig voor de zielerij. En die nam gaande waar de middag neemt hij ietsje zo. Nou ja, Sageer Vetsend, weet je wat het eerste hoe de startlijn is? Die kreeg net een schot voor de boeg. Dat is duidelijk prachtige droombeelden hier van het Wiemoenenpark. We hebben al hele mooie beelden, jongens, gekregen voordat we echt de loft in gingen. Die drone, ja, dat is toch wel geweldig. Ook een mooie plaatsjes altijd maatje ken. En die zal van de middag, ik werd plaatsjes maatje van Verstels die street op het wetter. En dat wordt ik wel heel interessant. Want zat het nou likt, varen we een baan die we nog net eerder aan hebben hier bij de SKS. Heel vroeger doet Ilke nog jong weer en nog skipper weer in de IFKS. Heeft u het wel eens mooi maken, Ilke? Ja, in de IFKS doen we vaker. Laatste jaar juist bij de IFKS ik niet meer. Het is voor de mensen die de kaartjes in gedachten hadden de F-baan. En daar hebben we van de week de op- en delbaan gehad, maar onder een gate. Je ziet hem in beeld. Maar nu hebben we net alleen nog onder een gate, maar nu hebben we boppen ik een gate. Dus 2 keer kunnen ze kiezen of bakboord uit of stuurboord uit. En
voor het eerst in de SKS-geschiedenis dat deze baan erin loopt. Daar mogen wij bij wezen, Een Geertje. historische dag, Ja, ja. Ilke. Ja. Ja, we hier krijgt dat kaartje in beeld. Even een vraag aan die, Ilke. Want als ik van de bopperste tonnen kiezen kiest, van links of rechts, gaat het veld dan net enorm 4 uur hoor? Nou, ze draaien weer naar hetzelfde. Nee, in principe net. En, In principe net, wat was krijgt, dat is het vaderwien. Waar bij elkaar komst. Nou ja, wat ze dus bij de onderste gate altijd doen, dat ze net in een treintje om de boei heen gaan, krijgt nou ik net bij de bopperste tonnen. Want oors dan hast natuurlijk altijd in het 2 tot en met 4 keurig op een rijtje om de bopperste tonnen. Maar ja, nou krijgt de held ken de ene kiers en de andere held ken de andere kiers. Dus het is, ik vind hem een prachtige baan en ik vind ik altijd stoer van zijn commissie, want we weten het, maar de op- en deelbaan in het begin daar wie ik iedereen huiverig voor, maar dat is het oordoren. Je sjurren we de baan. Hij is wel heel breed. Nou, en dus dat. Ja, ik wil even naar ja. de wedstrijdleider daar. Ja. Dat is Bouke Kupper. Hij vertelde van de morgen bij de routebesprekingen al over de mogelijkheid dat ze deze baan erin lezen zullen. En vanzelfs praatte Andor na de tijd even met hem en vertelde dat ik Andor. De baai is een beetje, de baai bij Lemmer, het wedstrijdwetter is een beetje lang rekt, zeg maar. En dat was dan eindelijk de wien in de langsrichting. Als we de wien dwars oer, dan kiezen we meestal voor een zanglasbaan. Maar als er in de westelijke richting zit, en dat zit er hier dan kunnen wij een up-and-down baan doen op een trijenhoek of zelfs nog maar een up-and-down met een dubbele gate. Wat we nog niet zeker weten, maar, want hij is naar het noordwesten. En dan wordt het wel een beetje knijp. Want als er dan nog een beetje verder terug draait, en dat gebeurt ik, ja, dan stiet er haast de weg door de baai. En dan kiezen we misschien wat doors. Dus het is nog wel spannend. Nou ja, spannend. Maar ja. We moeten er al wachten, ja. Ja, precies. Ik ken het nog net maar zeker iets zeggen. Maar ik denk dat het wel leuk wordt, ja. Jouw Luchten kijkt bij de routebespreking een tipje van de sluier op dat we het echt wel eens voor de wien finishen kunnen zoeken. Ja, dat is wel vaker gebeurd in de SKS. De skippers die horen er in het algemeen net zo van. Maar het is wat oors en zoals en het is wel leuk. En die onderste gate lijkt nou vlak bij het publiek. Dat is misschien ook wel leuk nou. Voor de mensen kan het wel mooi. En je hebt verder wien dan een beetje een oren street. Want dan moet je gewoon zien die oren te flappen. Degene die veel is en zelf vrije wind te houden. Dat heeft altijd wel wat in Verderwiesrak, maar dat is nou wat extremer. Moest er echt wel even niet best verdwaan. Nou, kerst moet jij ons in praten dat ik een zieler is, hè, want je moet even flappen. Ja. Ik heb ooit eens met Bouke Silt, zal ik die vertellen. Dat was een journalistenwedstrijd. En elke journalist die mocht bij een betoefd zieler in het boordje. En ik zie het bij Bouke, die weer op dat start Nederlands kampioen. En natuurlijk wonnen wij die wedstrijd. Dus ik zit hier maar een kampioen op Ja. tafel. Het is verschrikkelijk. Het wordt steeds maler. Ja. Maar hartstikke mooi. En wat voor boord weer dat? Regenboog. Ja, nou, Ja, dat ja. is een schitterende Ja, plas. ja. Maar tot de Maar- banen, ja. Dus ik zou je toen tevoren dat Bouke Kuperse uitles daar hoe je juist hem ik dat nuchter vertel. Dat vind ik altijd mooi. Dan ben je gewoon wat wist van de zaak. Je zeggen we die ton redelijk 4 op elkaar lezen. Ja. En ja, ken ik wees het naar de eerste route. Dat is hem wat sneller maatje. Dan loopt het veel te wat op elkaar. Dan wordt het wat spannender. Oké. Nou, hier hebben we Douwe Visser in beeld. De mogelijk onstaande kampioen. De camera mocht bij Grauw aan boord. Dus dat is prachtig dat dat mocht. En ja, we hebben er al een paar keer over gehad. Hij kan van een midje kampioen worden. En dus we gingen Andor van de Moorn naar hem toe en vregen hem van hoe ze deze wedstrijd nou ingaan. Nou, we hebben de rekkenmachine er net bij hand, maar we moeten in ieder geval een goede wedstrijd varen. Dat is als eerste. Volgens mij moeten wij Lemmer die mij 5 plakken voor ons wezen en Akkerum 8 of zo. Tocht ik. Maar wij gaan net zitten van wij willen gewoon Joert weer een hele mooie wedstrijd varen. Het wordt een prachtige win. Dus daar houden we ons mee bezig. En dan aan het einde zou wel eens even tellen, want het zou voor ons mooi wezen. En voor de SKS, voor de spanning, ietsje minder. Dus we maken altijd meestal blij.
Ja, zo is het ik bezien. Nevens mij had je hem een top 4 notering ik genoeg. Nou ja, je hebt op één wedstrijd na je elke keer top 4 zielt. Dus dat is helemaal net zo'n grote object, dus is het toch? Dat weet je nooit. Dat weet je nooit. Je kent een keer de betiet staat, dan moet je weer om. Maar goed, alles is bij. We moeten gewoon een goede wedstrijd varen, wat we meestal wel doen. Dus we zitten er ook wel relaxed in. Dat is het mooie van dat je Joert de kans hebben. Lukt het Joert net, nou ja, dan moet het morgen nog even. En dat zie ik beide keren, we maken altijd in meestal blij. Ja, je wil het natuurlijk zo gauw mogelijk. Just er ook weer in dat laatste rakje dat je hem de jouwen nog even voorbij gaan. Het rint de hele oral weekend volgens mij al heerlijk, of net? Het vaart makkelijk. Het vaart makkelijk. We hebben, het is dus wie ik wel wat, wist wel. Ter hennen gingen we iets te vol, denk ik. Voor de rest is het dus wie ik wel wat, omdat het schip het goed. Ja, en Joert is het, ik krijg dus wie wel weer. Het zielt makkelijk, ja. Alwaar hoe het Joert gaat. In elk geval zielt grauw nou achter de startlijnen. Want we binnen haast on die start ta nog dikke oorlminuut. Dat elk scootje is hem on het kleermaatje, ziek het positie achter die startlijnen en mat dan kiezen we de kant van het startskip, kiezen we de pin of willen we vanuit de midden starten en wat is dan de beste eerste slag? Eerst op bakboord, dat is meestal het beval, of eerst op stuurboord. De wedstrijd wordt eruit sketten. Ja, en dat betekent net dat we stoppen. Nee, maar nee. dat ze toch denken dat de baan er net helemaal goed in leidt. Of de startlijn. En dat ze meer tijd nodig gaan om de baan er goed in te lezen. Een gele vlaggen. Ja, dat is dat de start afbrutsen is. En dat er opnieuw sleept voor de sil maar die ton. En dat we dan straks weer een nieuwe startprocedure uiteenzetten. En die startprocedure die zal dan als volgt wezen. Dan wordt die gele vlaggen mooi Scott derdel hellen. En dan een minuut daarna volgt het 4 minuten Scott. Ja, die kans is zelfs onwijzig. Jan Jonkman, hier ik al zijn, de wien die is nog een beetje aan het draaien. Zie het van de morgen betiet in de zuidwestenhoeken. Nou, is nu al noordwest. Dus dan kan je wel nagaan dat hij al een heel eind omgaan is. En hier zien we de meeste van de 7 wolden, de Silclub hier op Lemmer. Die de startboeien, de starttonsies, dus op een oorplak del lezen. En dan komt die startlijnen er alles in te lezen. Wat wel aardig is om te vertellen is dat vanmorgen bij de routebespreking ik eventjes 2 nieuwe leden van de commissie Lemmer voorsteld waren. Nou, dat wie een meesten die het volslijn net onbekend binnen. Jaap Jongsma zit nu in de wedstrijdcommissie van de Lemmer. Dus bepaalt mooi hokkerbaan dat er vat wordt. Die zit misschien wel op een van die boordjes om die tonsies te verlezen. Dat weet ik net wat zijn taak Joert Krek is. Maar hij bepaalt in elk geval mooi een groepje meesten mooi. Maar die man die doet ik alles, toch? Die is reporter, die is al... Zaalmaker, ja. Maar die is ik al tacticus westen door, op adviseur op Jereveen. En nu zit er ook nog in de wedstrijdcommissie. Nou. Ja. En het orennijlid is ik een bekende van u. Dat is Dirk-Jan Reinga. De oud-skipper van de Jouwer. Die het op Lemmer wennet. En dus nu ik in de commissie van de Lemmer zit. Verder wordt er van de morgen verteld op die routebespreking dat er wat vernielingen, wat onrust west het vannacht. Maar die dranghekken die er dan staan, om de mensen daarachter te houden. Nou, die wienen alle keer omsmieten. Ik geloof net dat ze slims conciërre wienen, maar wel dat ze alles weer opnieuw opbouwen moesten. Joet. Nou, daar wie Jaap Frankema, de voorzitter van de commissie hier op Lemmer, net zo blied mooi. En dat is logisch. Dat is net leuk, want je hebt werk van het werk. Ik maar even goed in de gaten houden wat er op dat startskip gebeurt. Want op het startskip wordt altijd uitlijn
hokkerbaan aan de zield wordt. En dat we die maar een letter. Alle banen die het mogelijk binnen, die hebben een letter kregen. En de baan die het dus ze kreeg inlaai, voordat de start al Brutse was, dat wil de letter F. Ja, bloedt die steen of kiezen ze toch voor een oorbaan omdat de wind dus veroordeelt? Dat is even een vraag. Ja, het mooi. Hè? Ze kunnen alle de baan nog wisselen. We zullen nog net... Dirk-Jan Rijngaas weer Ja. bij de gele vlaggen. We zullen nog geen ton versleept worden. Het zal waarschijnlijk meer de startlijnen die beter heeks erop... Ja, die leidt dan net helemaal heeks op een wien. Ja, en dan krijg je als die net helemaal heeks leidt, dan is het duidelijk voor die scootjes. En als ze een beetje zielen kennen, dan zit ze echt werkelijk al hier bij die ton. Nou, en dan krijg je een enorme chaos krijgen. Wat ze het liefste doen is als ze de pinnen en het ijs een beetje bevoordelen ten opzichte van de startton bij de kotter. Dan krijg je dat de scootjes echt wat verspreid worden over de lijnen en minder kans op valse starten zelfs. Ja. Nou, prachtige beelden hier onboord van het scootje van Grauw. Mooi douwvissen die door het helmhout hinget. Tammo die ernaast zit, Tammo Oosterhof. De adviseur van Grauw al jaren, ik weet al eens een tierzoors, dan dat Tammo daar achterop zit. Dat is, En ik hoor dat lipblazenkoor. Wil jij het tellen? En hier schuift ik. 6 minuten. Dirk-Jan Rijnga helpt de vlaggen niet onder. En nu is het nog 6 minuten. Dan komt de oranje minuut nog weer de gele bal erin. En dan kunnen we concluderen dat de hele tijd nog baan F3 leidt. Want zo snel kan zijn baan net omgaan, maar dat moet sleutelen west binnen mooi de startlijnen. Ja. Wat ik wel een beetje nog aan de baan vind is dat de gates, als nemen de breedte ervan wel heel breed is. En dan wordt het haast meer 2 boppenton. En dan dat het echt een gate wordt waar de spanning in zit, meer in het Vaderwiense rek. Maar misschien is het dat gaande de wedstrijd nog wat aanpassen. Ja, dat zou de Stookrack, hè? Ja. Dat ze dat misschien na de eerste route wel verloren. Het tellen weer op de achtergrond. Ja, vingers ineren. En dan gaan de losse vlodders de lucht voorin. 4 minuten van nou. Ja, de gebroekelijke lengte van tussen de gates, zeg maar, van de 2 onderste of 2 boppenste ton in dit geval is 6 max lengtes. Dus ja, dat is nou wel volle grutter. Ja, lengtes van het scootje. Lengtes van een scootje. Dus 20 meter ongeveer. Ja, dus keer zo. Ja, we zien hier dat ze echt wel 4 uur kon lezen. En bij de ton heb ik een gele pet op gekregen om maar geen betiezing te veroorzaken. Dat vertelde Bouke Kuppers van de morgen ik. Die wie ik bang dat er maar een gele pet was, zo dat de skippers het net in de gaten hielden. Dus 2 ton met een gele pet. En het zwaan zie je voorop, de langwaar. Zien waar ze zich een beetje positioneren. Het is natuurlijk, kerst nou maar je wat meer wien. Letter indraaien. Dan indraaien, dat betekent dan die laatste bakboordslagje. Want er was op bakboord het verzels starten. Een stuurboord start is prachtig, maar dat ligt je niet in ta. Maar ja, er was een totale oren inschatting van een startlijne hebben met deze snelheid dan juist maar het lichte waar. Lemmer klappert al wat met het vakje, maar het was nou echt om die hinnesje. Waar zitten die oren? Dat kan nou al bepaald wezen. Dat is draaien mast of net draaien. Dat was het vrije god verwachtest. Chevalieren. Het is net dat ze meer zielen, maar dat gewoon is remming. Dit is de gongeruut, Henny. de gongeruut. Ja. Zullen we dat
denk ik aanstaan al je een beetje bij de kotter starten willen. Maar het is nog petit. Het is nog Ja. 2 hele minuut. Tammo shut ik even op het horloge. Die constateert ik dat het nog 2 hele minuut is. Hier de grauw. Voorsnits. De hele mannen lid het vakje ik al klapperie. Want ik even een gong eruit heli. Bij de startkotter, dat is het Jervin, volgens mij. Die jouwer, denk ik. De jouwe. Die jouwer. Of Ja. die gaat nog een keer door de wien. Want die is wel redelijk betiet. Maar dat zeggen we juist ik al. Van de week ik moet meer. 2 minuten. Minder dan 2 minuten van de start. Hier de pinend, de onderste ton van de startlijn. Ja, met dat boordje bij Lloyd. Nou draaien de eerste. De jouwer die loopt daar al heel gevaarlijk. Kerst, En Dieter Boppen Lloyd ik, liek het mij. die gaat eronder terug. Sure, die kiest nog een romte. Nog bakboord. Had voorrang natuurlijk, want er ben nog een peer die door de wien matten. Maar nog over een minuut, dus hartstikke alle kans om eronder terug. Maar nou Huzem? maar het gaat Sifine, Huzem of Akram. Ja, dat in ieder geval wiet. Waar zit Grauw? Die zit we het extra in de gaten houden vanzelfs. Grauw zit helemaal bop in. Het is duidelijk hier bij de kotters, als ik al zei. Hier was ze starten. Ja, De Bob. jouwere leidt er al haast oorlog minuut bij de kop. We zitten op een minuut van de startlijn al. Oei, dat werd gevaarlijk. En nou worden er al scootjes omheen gedrukt en dan Matje. Ja, en Grauw had een gigantisch goede uitgangspositie. Ja. Er zit geen in onder hem. Ze lit hem gewoon. Ik herinner ligt het. Dit is een heel mooi plaatsje. Die helemaal niet uit gas. Maar het is nog 40 seconden. Maar die wil onderin mooi gong. En Grauw hoed net voort. Die kan gewoon echt op zijn eigen moment zeggen. Nou, ja, dit wordt krap hoor. Maar dit de hele tijd nog goed. Die jouwer maakt hem heen. Grauw kan accelereren wanneer hij wil. En we zitten op 20 seconden van de start hoor. Wordt dit een... Vijftje nog nou. Lemmer liep het in het midden mooi te zitten. Nou, Nou, Grauw, die jouw Grauw. gast, die ken je gewoon fantastisch. Het is voor hun te hopen dat het een hele dat het een goede een goede start, start is. is. Dat er net een algehele valse start is. Maar We zijn los. het liep het helemaal goed again. De hele man is bij de pin starten. Zuidwesthoek hier Bob in bij het stadskip. En dat hield ik voor Akram en Bob de Zuidwesthoeken Grauw. Akram ik weer een mooie startje. Hè. Ik bedoel, wel wat letter, maar wel helemaal vrij. En mooi gong. En we zeggen de hele mannen onderin starten. Mooi een heel soort gang. Als je nog staan is een beetje. Jervin. Ik wat in de midden, krijg als lemmer. Maar Grauw is nou alweer prachtig voor het jaar. Kan zien slagen en als gast helemaal zelf bepalen. Ja, dan hebben we de eerste slachtoffers we daar al. Ja, die matten draaien. Die ben ik gewoon fierstelet en matten al de noodgreep uitpassen met eerst naar, Wat zijn is naar, dat? naar de straan en snits. En snits, krekkersjuster. Maar ik denk wel, in tegenstelling tot Juster, dat de slag nou wel meer bij het straan ligt dan bij de polderdik. En waarom denkt dat? Ja, hij is noordwestelijker. En een wal loopt altijd en dan staat hij daar heekser op de wal. En daar ben ik heel nieuwsgierig naar. Maar we zorgen de ontspanning op het gezicht bij Douwen. Ja, en voor Douwen bij de scoort, daar zit Ian van Siswan. Ik ken de namen net al, maar dit weer de jongste zoon volgens mij. Dan zullen we hier onderin heel mooi het snits en wat zijn die eerste stuurbootslag pakken. Nou, en bovenin ons beeld zien we nog een paar scootjes die het slachtoffer binnen. Had Grauw vrije kar om al door de wind te gaan. Ken die al voor de Zuidwesthoekerdel. Dat liep het nog net. Ik drachten met achter alles del.
Jennewoud ik. En achter Jennewoud, is dat Ljouwert of is dat Langwaar? Dat is Langwaar. Ljouwert die zit nog in de bakboordslag. Akkerum had last van de Zuidwesthoek. Die zakkert er wat achterwaai. Grauw had vrije wien. En Ken Heeg. Ik Langwaar in de stuurbootslag. Ja, en nou is het heel nieuwsgierig hè, hoe die baan, hoe die gate erin leidt. Dat er Ja, ik want een ze- tonne echt in het vario leidt. Want ja, zeg mooi nou aan zowel stuurboot als bakboord om. En dan Ja. net om dezelfde tonnen, maar de linker tonnen, bakboord om. Om het nog even duidelijk te maken van binnen naar boeten. Ja. dat ze. Exact. En dat de ton dan wat de 4 uur kon lezen, ja, dan maakt het een slag bij de polderdiek of bij het strand net zo voluit. Want als ze voor de ene tonnen de linkerbaan gunstig wijzen en voor de andere de rechterkant. Akkerum had er ik voor keersen om achter de Zuidwesthoek weer uit te draaien. En leidt dan als heegste van het stuurbootgroepje, laten ze maar even nemen. Ja, het is mooi in 12 verdeeld nou, de vloot. De ene helft oer stuurboord en de andere helft oer bakboord. En daar zit al wat meer wien bij Akkerum zitten. Sjurgen die had aardig meer druk in tuig. En Jerem had er een scootje aardig deel aan. We zitten daar ik wat meer onder de BM daar bij het Woudegemaal. Dus Zuidwesthoek gaat nog bakboord voor Ljouwerdel. die maakt je de hele slag aan. Dat budget straks vol. Dat er een heel soort skippen op stuurboord op die tonnen aankomen. Op een van die 2 tonnen. Ja, we maken het heel vocabulair onpassen keertje. Mooi deze naaie baan. Hier Ljouwert, hier is er dus een 4e plak hier in de Lemsterbaai. Mooi kruisrak. Ja, mooi om te Mooie zien. lengte. Lemmer. Die hebben we nog net neemt. Die zit er Starten vanuit de midden. en nummer 2 in het In het klassement, op ja. stuiten. Dus Ja. en die had een peer. Want we hebben het natuurlijk de hele tijd toe grauw. En vanzelfs gaat om de kampioen. Maar ja, 2, 3, 4 en 5 volgens mij. Is volle span er eigenlijk. Daar zit de spanning in. Ja, maar ja, kampioen is natuurlijk de belangrijkste positie. Maar ja, een podiumplak, dat telt ik. Ja, maar sjurg eens even. Huzum is, Ja, is- voor het grauwste scootje is deel. En stuurboord. de hele mannen die ik helemaal onderaan bij die pinhand, die is ik boppen grauw. Dan zie je toch de start helemaal onderin. En dat hebben Huzum, de hele mannen en ik Huzum, dit kampioenschap vaker gedaan, jongen. Die hebben qua starten hadden best wel een eigenwijze start. En die pakte ik vaak hartstikke goed uit. Gaande de wedstrijd dan, ja, dan zak je zo wel eens wat aan. Maar hun start is heel vaak heel mooi. En ik Huzum weer, hè. Ja, Huzum zit er ik ben mooi bij. Hier komen ze aan. En dan zullen we een gele tonnen. Even zien. Wie nog heel tijd mooi. En welke tonnen kiezen ze? Jereveen. Jereveen leidt er ik mooi bij. Snits liep het er toch ik wel mooi bij te komen. Hè? Die eerst die stuurboordslag die je. Nou, gemaaltas is maar. En hokke tonnen kiest er. Ik vind het wel heel nieuwsgierig, hè? En kennen dat ze het mooi schreeuwen, mooi 1, 2, 3, 4. Want dat hier om de ene tonnen gaat en de andere om de andere tonnen, ja, wie weer dan eerst? Ja, Nou dat ken je net. Nee. Ja, je kent heel goed Chen. Nou ja, Ja, je waar moet- het eerst bij die tonnen is. ja, Dracht. Drachten komt hier om. Jereveen, zullen we daar, wat zijn zullen we daar?
Oh nee, de jouwer, sorry, ik hier even het verkeerde. Grauw komt Aasten Wol heel op stuurwoord op die tonhoorn. En dat griene scootje daar snits, die draait nou en gaat naar de stuurboottonnen, Ja. En dan de rechtertonnen. denk ik toch dat die... Wat ik een beetje verzorg. Ik wil ik altijd gelijk had, dat zegt mijn been ik altijd. Maar dat ik het nou toch een beetje bij de goeie heen hier. Maar Dat was is de Sjen? snits is er al. Ze zijn er al. Dus, en nou even Sjent, want hier joch in beeld en mooi is ik omheen. Hier komen de snits is al als eerste om de tonnen heen. Om de, Ja. de rechtertonnen. Laten we even noteren welke tonnen ze iedere keer pakken, want dat is ik nieuwsgierig. En dan is Jereveen, wat doet Jereveen? Wordt hij gedwongen om die orentonnen te pakken? Wat Sainz zit er mooi bij. Ik weer mooi. Ik ben mooi. Nee, Jereveen kiest er ik Hier voor hem. wil Die. ik naar de rechtse. Hier is iemand die draait naar de linkse tonnen. En liek het zo mooi, maar grauw in de start. Helemaal vrije wien. Drachten draait naar die linkse tonnen. Ja. En Ja. is het dan eerst Drachten of is het eerst Jereveen? Het Drachten is er al. het Drachten Dan is is Drachten. eerst om het tonnen. En daaronder Jereveen, daar Jereveen. zit ik weer in. Dat is wat zijn. Wat zijn, ja. Jereveen en wat zijn En als jou draaien het- en fjouwer. Onder de bakboordtonnen achter Drachten aan. Ja. En Geertje door de krijgt er de pijn in de vingers van Ja. het schreeuwen, maar zit je net verneerd. Dus, en daarachter, Jenne Wout gaat er ook omheen. Die het weer de rechtertonnen. En de linkertonnen hier is voor... en liek het, ze krijgt ze mooi met de hele mannen. En Hier, ik door te zeggen dat grauw op laatste plak looit. de noemen ze 1 en 2 in het klassement. Klassement. Daar liek heel dol neer tot een haan. Ze hielden alle ruimte op de lijn. Ze hielden gong. Ze ziet een boppen de Zuidwesthoek ligt het wel een beetje. Of een behast in dezelfde lijn. Ietsje leger. En al die skippen binnen al om de tonnen. Binnen dit dan toch de zenuwen bij de grauwsters. Ik kan Dit me haast kennen we- net voorstellen. Ja, maar maar ja. Ze hij hielden liep er heel ontspannen van. en maar ze hielden gewoon net een minder start. En ja, dan kun je eens een keer net als eerste bij de bovenste tonnen komen. Maar ja, dit zint min. Maar hij moet ik niet Lemmersje natuurlijk. En Ja, en die zit vlak die voor hem. zit vlak voor hem. Dus wat dat betreft is er voor de grauwsters Er is nog net een neer onder soort hand. neer tot een hand. Nee, Als hij bij Lemmer in de buurt bleef. maar dit wie is... Ik heb de eerste size mooi schreeuwen kennen, maar daarna is het gebeurd. We kunnen concluderen dat Snits in elk geval als eerste om de bovenste tonnen hier weer. En die loopt nou ook een mooi handje voort. Daarachter Janne Wout. En het ben Jereveen. We hebben Nee, hier de Wout stand zijn. in beeld, Ilke. Ja. Hè, eerste snits, tweede wie Drachten. Drachten. Ja, en het Jereveen, die wie treden, wat zijn vierde en Ljouwert vijfde. En als we dan naar die tonsies sjoggen, Snits, Jereveen, wat zijn en Janne Wout kiezen voor de rechtertonnen. En Drachten en Ljouwert voor de linkertonnen. Hier is Snits nou in het Voordewiense rek. Ze krijgen als eerste om de tonnen. Ik al een redelijke voorsprong. Dat zien we hier ik wel. Snits leidt er echt wel voor. Jereveen helemaal rechts. Die komt Zie ik er het. ik mooi bij. Die ziet het volle breed erop. Wil ze wel om dezelfde tonnen gang is, dan kun je ik zien hoe breed uit dat veld nou loopt. Het haast hoe de hele mar heen. Hè? En ja, dan hou je ik wat meer druk. Dan heb je wat minder last van de achterlis. Dus ja, en daarom soort mooi wezen dat de gate iets sneller maken worden. Misschien doen ze dat aan ze. Grauw had de gonger alweer in het Vaderwiense rek. Ja, Grauw is echt wel eens fietsje om de tonnen gaan. Maar de Lemmer als 12e. En Akram zien we dan ik nog even naar als Sander.
Nou, daar kunnen we nog geen consequenties Dan aan kiest je nog verbinden. helemaal niet. Omdat, dat is het mooie van deze baan. Ik bedoel, het is natuurlijk, we moeten even opnemen wie wij, maar er kan hier in dit rak nog zo'n soort gebeuren. En dan is het gewoon te hopen dat beide tonnen steeds maar Nou, niet weer naar binnen. uitnodig Ja. tot een oorval. Want oors dan willen ze aanstaan toch alweer om dezelfde tonnen hebben. Heerenveen hier in beeld. Tot het ik weer goed, de winnaar van Juster. Zit er mooi bij. Ze wordt er nog wel aardig diep in. Wil ze voor de wind zielen. Dat betekent dan nog wel dat ze toch wat meer zietwaartse druk hebben. Dan wil ze weer de orenskoetjes zorgen dat ze wordt er haast helemaal uit gaan. Akramjere. De koprenner in de wedstrijd van Joert. Het is toch bijzonder hoe hij van het eerste naar het laatste plak jojoot. De haast je middenmoot. Het is Nee. alles of niks. Ja, Ja. bij Jappie Visser dit hier. Dan Zien werd ze verkiezen bij die onderste tonnen. ik denk dat Snits weer, die wil de boppenkant van de baan horen. Ja, dat gaat gebeuren. Die wil Hetzelfde naar de als de trek. strand. Ja. Ja. Daar zit de wien. Daar zit die. Ik heger. Of kan ze heger zielen? Snits had de voorsprong. Die is duidelijk. Ja, daarachter zit het heel dicht bij elkaar nog. En En een dat- groot gat. Het is echt wel een gat. En het zit echt, nou, 4 scootjes bij elkaar. En dat binnen Ljouwert, Drachten, wat zijn, Jennewoud en Heerenveen. Weer van Heerenveen de binnenpositie had. Die diep het nou ik. Die wil ik om deze tonnen heen. Hè. En dat wil Jenne Woord ik. Heerenveen nog onder de Heerenveen ton. als tweede. Ja. En Jenne Woord. Jennewoud als derde. Wat zijn, maar die neemt de orenkant. Achter Drachten hoor. Maar zitten er ook nog een heel soort scootjes tussen? Nee, die kan daar ik mooi vrij draaien. Drachten, wat zijn. Daar Huzum denk ik. Akram. Akram. Ja, Is ik nog voor een... Ja. Akram moet je eromheen. Achter Akram de Zuidwesthoeken. Jenne Woord had besloten om net achter Heerenveen te zielen, maar gelijk een klap door de midden te maken. Wat zijn is toch weer wat de oorzaken, hè? En jou erachter. Het is ik mooi om te zien dat er gewoon net in je scootje die kant op gaat, maar dat er, dat er echt een ene helte van de 14 scootjes de linkerkant pakt en bij onviering van Snits deze scootjes de rechterkant en zowel Lemmer als Grauw kiezen ik deze kant. Ik kan Grauw me genoeg boppen stekken om vrije wind te houden achter de Lemsers. Lemsers ken ik heeg. Het is Akkerum ik die een tussenklap maakt. En hier hebben we Snits. Snits. De nummer 1 in de wedstrijd.
En de nummer 1 in het klassement, Grauw. Die is ik door de wien hier. En kiest werd voor de bakboordslag. Ja, die leiden gewoon in lijn met een hele aantal scootjes Zuidwesthoek. En de Jouwer en Lemmer. Ja, dan word je vrije wien. Ha. Je mat er wel. Snit zat al een grut got. Heerenveen. Ja, die had de smaak wat te pakken de laatste dagen. En ja, dan zouden je ze van... ze hebben natuurlijk een beetje een geerstelling. Roelof Bouwmeester is erbij kwam. Je moet wat om elkaar wennen. Nou, gaande de weekend zeggen we nou dan toch dat... ja, dan heb je misschien toch meer tijd met elkaar. Je kan wel trainen, dus ik wicht het natuurlijk. Maar ja, in een extra... De echte wedstrijden komt er toch meer druk op dan... En ze kiezen ervoor om helemaal die gele land, ja, de balsjes van het zwemstrand die bij de Lemmer. De zwemmers kunnen er haast bij opspringen. Ja, En de mensen hier op papier, die shot ik heel mooi. voor het publiek is dit fantastisch natuurlijk. Zat echt Zat bij in de trots. scootjes. Ja. En hier zullen we dat snitsen. Een aantal graden leger mat hier in die hoek. Heerenveen nog heger. Maar ja, die mat ik even door die wien hier van het Woude Gemaal. Maar er zit wel Dat goal reed in. weer hut, ja. Ja. Ja, dat wordt. Noem maar hoeveel in het klassement, want die zit er ik nog mooi bij. Ja, toch? die is nog de nummer 4 in het klassement, maar docht zeker nog mooi om de podium Nou, plakken. je moet daar het zwart net te jip stekken, dat is Dat onduidelijk. is zeker duidelijk, ja. Je kent daar steen. Xavier, daar komen ik net om taal, want er was hier drie meesten dat ik wel een helft zelfs. Ja, Jenne wordt de nummer 4 in het klassement. Docht heel goed mooi. Maar het er ik een paar mindere resultaten bij. En dan, ja, dan donder is het toch een beetje van het podium al. Maar dat kan ze nog ophellen terug. Je het en mooi goed te zielen. En dan zou dat nog mogelijk wezen. Het is niet zo weer onderwijs hoe Stewart. Ze toch nog heger opstekken willen. Richting Woude Gemaal. Ze willen echt die kant houden. En Bob en Heerenveen bleef. We zullen weer zijn we even een extra klapje maken. Ja, dan zullen we toch dat Heerenveen. Het leest natuurlijk volle leger, maar ietsje dichterbij in de buurtkamer is. Ja, Heerenveen is dichterbij kwam. En dan moeten we aanzien bij de bopperste tonnen, maar we even goed zien hoe ze eromheen gaan. En dan ik even voor uzelf bedenken wat dat voor gevolgen het voor het klassement. Als ze zo lezen blijven zoen, als ze zo finishen zoen, lijkt het mij dat die ton een beetje dichterbij me kon lezen nou. De bopperste tonnen. Maar Heerenveen is dichter bij Snitska. Van de mooie Sietse Brouwer zei het ik nog. Doe ik even een bakje koffie met hem dronk. Van, wij gaan nog voor 2 goede wedstrijden en we hopen nog op het podium. En dat kan. Dan moet ze echt 2 goede wedstrijden zielen. Maar ze staan op 44,9 punten. En ja. Nou krijgt Snitsen wel mooi, hè? Die is correct even onder die ja, het is een winstkaart, zoals dat dan heet, van het Woude Gemaal. En kunnen we volle heger opstekken. En krijgen we gong. Daar het Woude Gemaal op Eftergroen. Maar deze 2 Die vechten. die vechten. En ja, dan is ik soms als het kampioenschap, nou ja, wist dat het zicht is, dan just soms ik de ontspanningen wat Ja. inkomen. En dan, ja, dan is vaak toch de druk Vrij wat uitzielig. grut en wat krampachtig zielen. En als dat loslitten kerst, ja, dan
Nou, wel wat makkelijker. Ja, prachtige omstandigheden, geweldig. Wat een mooie wien. Ja. En Snits ken heger en heger. Die kennen hem al onderin. Hè. Nou, ik gelijk erachterom. Jervin door de wien. En kiest voor dezelfde slag als Snits. Roelof Bouwmeester achterop, shut om hem heen. En zocht ik dat ze dichterbij kan binnen, maar dat Snits nog altijd op je loopt. Ja, Snits is strak weer extra door de wien west. Ja, dat kost het tijd. Meters. Snits gaat om de tonnen. Jervin erachterom. Dat binnen noemen ze 1 en 2. En waar gaat er dan een stredden? Is dat De Jennewoud? Of is dat Akkerum of is dat de Zuidwesthoeken? De Zuidwesthoeken en Akkerum gaat naar de Orenton. Ja, die Ja, draait let, die Akkerum, draait let. Die draait heel let. Ja, is dat... Jennewoud luidt er mooi in. Nou, Zie je het wel. gaat goed, maar de Zuidwesthoek en Akkerum. Ja, en daar terug in Akkerum denk ik heel moeilijk beginnen. Ja, dat ligt het vanuit dit eegpunt dreig te worden. Maar hier, En- zo ik als Auke de Groot wie, die kennen hem ik net beginnen. Je dan maar jeder, want nou maar 2 hele lietse klapjes maatje. En best wel met Akkerum ontstreden. Maar er zijn meer scootjes in de mar. Jennewoud kiest ik voor de Orentonnen. Ja, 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 wat ja. een opschitter, maar ja, dat is net door de wien. Waarom? Oei, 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 oei. Hier is het net heel normaal met wiens, lijkt het mij. Nee, sure. Want ik bedoel, Ja, oh. Akkerum mij daar helemaal net draaien. Ja, Er wordt ropt en raast. ze laten gewoon woord aan boord. Ja, dan moet je net samen door de wien verzels. Benijd wat je nog uitkomt. Ja, een wat hek opskreun als noemen treien. Want die ben om de tonnen heen. Akkerum voor de Zuidwesthoeken, maar zorgen we dadelijk een reden vlaggen verschijnen. Ja, voor eerst net. Eerst net, nee. Maar je rent hier naar voren en had hij wat in de hand. Lijkt het er net op. Nee. En je bent meer die moeite ham die tonnen te berin je onderin. Grauw helpt hem wel. Hier hebben we grauw alweer. En mooi een opschitter. Is het er wat zijn die de correct omheen komt. Ja, en dan moet grauw een heel eind troszielen. Ja, maar Grauw zit er hier niet weer bij. En dat kippen van de lemmer met zezen. Nee. Dus de Grauwsters voor eerst op kampioenskoers. Als 14e om de bopperste tonnen heen. Ja, wat lezen ze? Ze hebben een aantal scootjes inhalen, maar hoeveel precies? Ja. De Lemsters die nemen de orentonnen als de Grauwsters. Dan hebben we daarachter nog de hele mannen. Die heel mooi lied te starten. En lang waar. Ja, en dan zorgen we toch dat er wat met de baan gebeurt. Aha. Ze binnen wat ontslepen en ja, misschien nooit 2 kruisrakken. Dat ze zeggen, nou lezen de skippen
vier genoeg uit elkaar. En ik heb een wat sneller maatje. En dat maakt de wedstrijd spannender. Voorin gaat het om Snits en Jereveen. En daarachter zit het allegear heel dicht bij elkaar. Dus dat we even Delsjoch op het Akkermescootje. Ja. Akkerum dat als vijfde om de tonnen ging. Tegelijk maar de Zuidwesthoeken. Ja, en dan liep het erbij. Dat zie je. Ja, de wien komt wel wat scheef van achter. Nog een wimpel te zien. Maar de Grut scoort best nog wat verder uit ken. Het is voor de wien. Ik kan het straks aansteven zien. Maar Joris Koetjes in hetzelfde rak. Hoe die hem vieren. Want ik in het Vradewiense rak zit nog een heel soort wedstrijd. Nou, en dat is deze meisje hier ik op een kant. Even de wees! Nou, ze weer even opruiten onze collega's en zo gehoorzaam. Prachtig mooi. De stemming is goed, maar wat wil je met sokken sokken wien? Ja, en zo'n wedstrijd. Want er gebeurt van Ja. alles en er zijn allerhande wisselingen. Ik heb een volgwadder van deze tweede bopperste tonnen. Eerste Snits en tweede Jereveen, dat hebben we al een paar keer verteld. Treien Jennewoud, Fjouwer de Jouwer. Oh, Fjouwer Akrum. Ik dacht dat de Jouwer daar nog tussen zit, maar we schreeuwen op Fjouwer Akrum en 5 Zuidwesthoeken. Want die gongen tegelijk om die tonnen heen en om die orentonnen, dat gong de Jouwer. Dus die binnen eigenlijk alle treien lezen ze gelijk. Dan op een zonderplak Ljouwert, 8 Drachten, 9 Lemmer, 10 wat zijn Alve Grauw. Dus de Lemmer en Grauw, er zit maar 1 scootje tussen. En Grauw luidt op het 11e plak. Nou ja, dat is de minste ontnota. De minste wedstrijd ontnota is 10. Dus als ze nou als 11e finishes doen, dan krijgen ze er 10 punten bij. Maar als de Lemmer op het 9e plak blijft, dan krijgt hij er 9 punten bij. En dan nog kun je zeggen van is Grauw kampioen. Wat we misschien eventjes naar de oren zien. Akrum, die zou er 5 punten bij krijgen. Nou, die komt dan op 43 punten. Ja, nee, dan is het verschil met Akrum nog net groot genoeg om dadelijk al kampioen te wezen. Dus staat het nou liggen dat Akrum mooi voor hem beeld en Grauw achterin, dan kan Grauw Jood nog net kampioen worden. Maar het is een hele rekkenarij. En de wedstrijd is nog lang net bezield. Want ze krijgt in dit rek wat we krijgen gewoon hebben, is er van alles gebeurd. En we binnen nog maar net hier is nog lang net een uur onderwijs. En we even zeggen dat de grote voorsprong, die krijgt een minuut van de Snitsers, de snekerpan, Jappie Visser, aardig slonken is. En die viel nou echt de azem van Sietse Brouwer in de nek. Die de tonnen ik nog wat scherper en mooier onsnijdt. En dan is het nog net een wedstrijd zoals de hele week waarin je voort is en de voorsprong uitbouwt en uitbouwt. Het is hier spannend nog tot aan de eind. En waar nou ik heel mooi om de bovenste tonnen komt, om de onderste tonnen komt, dat is Jennewoud. Ik een goed kruisrek zielt en een goed vaderwiensrek verzels. Het neemt dus niet correct Akrum, hè, maar Jennewoud zit er ik natuurlijk nog heel mooi bij. Hè? Ja, die luidt voor Akrum. In het klassement dan, hè? Nee, in het klassement. Maar al in deze wedstrijd In wel. deze wedstrijd. En het verschil is, ik maak 2 punten tussen Akrum en Jennewoud. Dus. Ja, die strijd om de podiumplakken die is nog lang net uit. Dat zal morgen pas beslikken worden. Dan hebben we de Jouwer, denk ik. Die de achter Jouwers- Jennewoud De om jouwe de zit ik tonnen. weer in de voorrijn. Ja. Ja. Had ik een betere tweede week als eerste week. Shit, de Zuidwesten dat draait Jill- nou, de Akrum het nou de orentonnen keersen. Dit geldt ik voor de Zuidwesthoek. Ja, en nou. Heel mooi om te zien dat in en daar de orentonnen kiest nog voor het giebet.
Ik zou zeggen, experiment geslaagd, maar we Ja? zijn nog onderwijs. Maar het ontnota is het gewoon Ja, dat een is- van de mooiste wedstrijden ontnota Ja. die wij Nou, dit... ik doe wel te zeggen de mooiste. Ja, vind Ja. ik. Ja. Hier de Graus is aan boord en ik zei ze kreeg deze man hier bij de Grutskoort. Dat is een zoon van Douwen. Nou, hij heeft echt wel een visse kop, maar het is net een zoon van Douwen. Het is een zoon van Omke Teken. Sure. En hij heet ik Douwen. Dus er zitten 2 Douwe vissers op het achterdek. Lemmer zit achter Grauw nou. Ze krijgt nog de voor, maar Grauw die docht wat ze heel vaak doen als ze in die eerste route achterin zitten, dan schouwen ze naar voren. Daar. Ze kennen echt in Helly. De Zwan van Langwaar. Nou, ik om de onderste ton. En aan de andere kant de hele mannen. Snits had alweer het strandje bereikt. Drachten avonturen tegen een beetje. Sure. Ja. Hè? Die kiest dadelijk voor de bakboordslag. Maar gaande de wedstrijd denk ik dan toch dat het wel heel duidelijk is dat die slag bij naar het Wouden gemaald langs de strand. Dat Dat de goeie. de alle koprenners wiel ze nou wel zeggen dat Jervin een jetter klapt is en ik jenne wat. Ja, misschien zullen ze dan toch meer wien in het midden van de baai lezen. En natuurlijk willen ze onval. Ja. Ik bedoel, ze willen... Je ze kan er wel hebben- achterom zielen, maar dat jouwt niet. Nee, en voor het klassement is het voor hun ik gewoon zo goed mogelijk zielen. En ja, een DAI-winning is belangrijker nog als dan de positie in het klassement. Maar ja, dat je vanzelfs omheen natuurlijk, kan je een DAI-winning erbij hebben. Maar dit is echt prachtig, hè? Dat er gewoon hier onval zit je langs die kant is het best. Maar het is leuk om te zien dat net Elsen hier hem helemaal trots heeft, zoals Snits. Grauw krijgt hem weer fantastisch. Het een soort gong hierheen. Grauw had wel verkeersen om die slag eerst op die oren bakboord tonnen te pakken. De oren dan werd Snits die een had. Dus die loopt daar helemaal onder in het veld. En dan had een kwartslagje. En maak het dan de slag naar het strand. Ja. Zelder ik dat dwong worden, want ja, je komt er ook soort over de scootjes in Ja, en in de zullen ze? wittenboord zitten. Ja. Hè, een stuurboot, richting het Wouden gemaal, zeg maar. Grauw luidt het wil weer een plakje inhellen, hè? Luidt nou op het ziende plak. Jervin kiest de onval. Aha. En Jit werd er weer. Een kwartslagje maken en nou weer ophellen naar dat strand. Dat zeggen we niet correct Snits dan. Het lijkt het nou al een beetje dat de wien er wat uitzakken en dat wie ik de voorzissing hè. De Grauw. Grausters, ja. Ik werd rode wien. Ja, die binnen Ah. soort want avonturen heeft. Ik train even de boothandeling. Ja. Maar ze komen wel aardig dichtbij weer. hè. Ja, Ik denk ze dat hellen weer in, hè? ze zijn aardig met die helling. Ja. Want we zien het viertje. Nou, daarna heb ik het even net opschrummen. Ze krijgt de 11e en nu al op het 9e misschien. En Jervin en Snits ben ik echt in gevecht mogelijk hoor. Jennewoord zie je er ik nog bij. Komt Jennewoord er? Ja, die komt er achter Delt, denk ik. Die loopt er dus nog achter. De jouwer zullen we daar joks De in jouwer. Delt. Want die zit er ik deun op. Je. Die had die Ja. slag lange tromakken. Die krijgt hem direct heel gunstig. Je zullen dat zal heel lang afvallen matten. Dan moet je op een stuit een nette 4 tros zetten. Op het wetter binnen uw radiocollega's verzels die het midden in die wedstrijd zitten. En Joet is Marit Bouwmeester Mai.
Ik heb contact met haar. Marit, goeiemiddag. Ja, goedemiddag Geertje. Wat een prachtige wedstrijd. Ja, het is echt een prachtige wedstrijd. En het weer net makkelijk. Want de linkerkant van de startlijn weer safvolle better. Terwijl we eigenlijk zeggen in de onderwijze cruiserakken. Ja, betellen de rechterkant uit. Dus hij had Snits maximaal van profiteerd maar een hele slechte start. En ja, Grauw is wel heel lastig. En die liet er nou zien wat ze waard binnen. Want die een hele goede start. Maar hier net het voordeel van de linkerkant. En ze misten de wien aan de rechterkant. Ja, en nu is het voor hun puzzelen naar voren. Maar ja, ze doen het goed. Maar ze hebben hindernissen. Want ja, bij boeien met ze wachtjes en met de romte. Jan Krek moest zo stag verwaard zijn. Maar zij puzzelen zich langzaam weer een waai omheen van achter naar voren. Ja, dat is toch wel heel knap hè, van Grauw. Ja, Grauw rint goed en het wordt echt zield en echt lemmerrek. Let ik lekker een lemmer net vergeten. Maar ja, het is knap hoe Grauw dat doet. Elke dag weer plak voor plak. Echt hele weloverwogen keuzes. En ze zijn goed ontzettend. Dan liep het net volle paniek. Ja, ze zielen mooi. Maar de rechterkant van de baan is echt wel een voordeel. Ja. Oké, dank u wel Marit. Nou, dat zou Grauw de puzzelkampioen worden van 2026. Prachtig mooi hoe ze dat dan uitleidt. En de rapheid van praten, denk ik van, zo denk je ik op het wetter. Nou, en daar ben je natuurlijk ik Olympisch en wereldkampioen voor. Hele mooie uitlis. Snits sluit nog steeds voor rollen. Die onval van Jereveen Auslijn. Jereveen zit er nog wat dicht op. Maar had er wel last van. Het is even Grauw. Je Die bent gaat nou weer juist. aan. Sjen hoe ze om die bovenste tonnen komen. Op hokkenpositie lezen ze nou. Ze moeten nou nog achter, ze moeten Deljan achter de Zuidwesthoek. Maar we zullen hier eerst naar Snits. Ja, die hebben we in beeld. Die had de tonnen weer in zicht. Zullen er dadelijk omheen gaan. En we hebben ik jongen dat denk ik de gate een beetje sneller maken is. En dat is mooi. De echte hele baan, de hele baai wordt ook zijn volle breedte benut. Hè. Voor mensen zal het soms moeilijk wezen als ze aan de kant staan van ja, hoe kan het nou dat ze lezen honderden meters uit elkaar, maar het komt dan toch weer heel mooi bij elkaar bij die twee bopperste ton. Je ziet een onpaste gele pet. Hè. Deze is wat er 11 uur eromheen kwam. Want ja, die hingen ze net eens. Hè. Even een stukje geel plastic op zacht. Ja. Wat er strakker omheen zat is maar meer dan duidelijk. En heel tijd, nu zeggen we het snel even, dat Snits en Jereveen beide dezelfde ton iedere keer kiezen. En hier hebben we de Grauwsters weer. Die binnen onderwijs naar de bovenste tonnen. Ja, hier van beide. Jennewoord, of is dat? Ja, Jennewoord eerst. Die gaat nou als stredden. En die kiest ik diezelfde tonnen. En de Jouwer. De Jouwer zit er ik nog heel veel bij. Ja, die is gewoon heel mooi inroen. Want die had net als mij, Safira Zichenko, gewoon een klap minder maken. Die hebben het helemaal tot het uiterste tros zetten. Zullen we nou, denk ik, liek ik terug in. Voort bij die oren twee. Ja. Want daarvoor hebben ze gewoon duidelijk ontstreden. Links in beeld. Ontloeven. Snits is wat ontloeven om Jereveen erachter te houden. Zitten we nou achter wat in de wedstrijd? Hoe komt de lemmer uit? Dit is de middenmoot. Maar Ljouw, het Zuidwesthoeken. Maar de lemmer had ik een aardig eindje ophellen. Zit wel bij de orentonnen als Grauw aansen, maar je er nou al omheen. Hè? En Grauw is nog net bij de tonnen te meesten. Ken de lemmer nog voor Drachtendel? Of kiest hij die orentonnen? Nou, die wacht je maar op Drachten is dat ik ben vervelend. Maar het is duidelijk dat Lemmer weer een heel eind ophellen het. Die gaat door de wien. Dus je ik dat Drachten gaat. Is natuurlijk een heel eind naar die oren tonnen. We komen eigen en eerder te kwad. Want er mag dagelijk naar die beide tonnen zien.
Drachten en Lemmer dus Ja. om die orentonnen heen. En het liep dat Lemmeroer drachten in de blaas. Die met een heekser hoekmaatje. Maar bij die orentonnen binnen ze ook weer rond ronden. Maar Dus die dit is wat nadelig voor Lemmer. Ja, we komen echt niet. Ja, we komen Ik echt, praat wat door je in, maar dat komt ik omdat het zo'n mooie spannende wedstrijd is. En Lemmer, maar het wordt nog een beetje de boetenkant gedrukt. Ja, dat mag wel, want Drachten die met een hele heekse bochtmaatje. En daar profiteert ik Grauw weer van. Want die is nou ik alweer bij die orentonnen. En Lemmer met volle meer meters maatje dan Grauw. Je Grauw op betonnen. Hast u enig idee op welke positie Geertje Grauw nou leidt? Nou, ik weet dat de Lemmer tegelijk met Drachten om het tonnen ging en dat zonder achtste plak weer. Dus Lemmer is Grauw weer voorbij. Ze krijgt ze dus achter Grauw, maar nu zit ze weer voor Grauw. En dan schreeuwen we, denk ik toch, Grauw er vlak achter op. Die kiest voor die orentonnen. Dus dan zo Grauw ziende wezen. Of is Huzem? Nee, Huzem zit nog, krijgt nog voor Grauw. Dus Huzem is Njogen en Grauw is het zien. Dan is op hetzelfde plak. Maar we lezen zorgen we. die scootjes, je rugzendel in beeld, de Lemmer bij ziet. Maken een hele nadelige ronding. En Grauw komt er heel mooi omheen glitsen bij die horizon. Dus het kan nou sap bij de ondergate gewoon wel heel alles wel lezen. Lemmer kiest er ik voor om er wat voor te varen bij Drachten en Huzem. En Langwaar, heel achterom. Maar daar wie niet krijgt wat er nog aan, meen ik toch? Ja, we krijgen een fototasjoet van een man die het weer vanuit een rubberboordje op het scootje van Langwaard tilt waar. Dus waarschijnlijk heeft hij er even niet lijn. En die weer omzet op het scootje. Ja, dan ben je toch even minder ontwedstrijd vanzelf. Ja, dan ben je mijn oren zaken ondergaan. Met je matten maar de hele bemanning weer waar je moet starten binnen ik hoe de finish in komen. En in de SKS mooi dat ze mensen weer aan boord brengen. Want in principe is het hulp van boet nou. En in elke oren zielsport is dat verbinden. Wij hebben het ook wel eens dien als radioboordje dat we in je oppikt hebben en weer omzetten. Ja. Er is ik wel eens een scootje oren een cameraboord hinnegong. Nou, haast. Ja, hij Nou, ging over de boord heen. Ja, zoeken maar. Ja. Maar de meesten winnen er door uit. Ja, die sprong correct op die truut. Ja, dat krijg je. Het goed in beeld brengen willen. Dan mag ik wat risico's nemen. En waar je ook risico's nemen moet, dat is snits. Want hier hebben we een prachtige... Ja, ik vind het echt schitterend. Zie eens even. Hier fjouwer scootjes om een kop. Het snits had nog wel de ideale positie. Maar loopt net vrij voor op Jenne. Wat denk ik, of is het... Ja, ik denk Jenne Wout. Jenne Wout loopt vrij voor. En dat betekent dat snits, als die nog bij de... We binden nog net, maar net bij de tonnen er net tussen komen kennen, kan Jenne Wout de favoriete slagmaatje. Ja, nou rent snits weer wat hudder. Dit kan soms echt heel verschil. Het is van met deze hoek moeilijker te zien, maar jongen. Dan is het... we zeggen het loefduel cynisch correct tussen Snits en Jereveen. Draai er mooi even omheen met de beelden. En dan hebben ik even aan zien. Ja, nee, vrij voor. Jenne Wout vanuit deze hoek. Dan ook drukken die orenscootjes natuurlijk wel weer op. Ze worden ze weer aanremmen terdoor. En ze met de treien scheepslengtes van de onderste tonnen aanwijzen. En dan ga je pas ruchten. Dus nou nog net. En het is nog een eindje. En nou zullen we dat Jenne Wout even stil uit. Ja. Die kiest ervoor. En die wordt, dan is Jereveen die hem ertussen drukt. En de Jouwer daarachter. En Snits.
De Ja, strijd, dit is- masters, ja, wat prachtig. En die jouwe die prikt hem ertussen. Ja. En Snits. Jenne Waard light stil. Liek het? Ja. Die zal nou voor de oretonnen kiezen. Ja. Of hij moet al zo duidelijk wijzen dat hij zei, ja, kijk wel oorvallen, maar ja, dan ga ik straks te horen. Nee, hè, Jenne Waard die kiest voor de rugtertonnen, liep het dat al, had ze de fok nog wel steen. Maar Snits Nog wel op kop, gaat nog steeds op kop. maar het is minder dan een scheepslengte. Verschil maar Jereveen. Je gaat om het tonnen. En de En horen Jenne twa Waard, en ja, de dat jouwer is- kiezen voor de hoor. Geweldig. Ja. Snits en Jenne Waard. En dan Jereveen en de Jouwer. En zo zien we dat er over het hele veld strijd leveren wordt. Om elk plakje wordt vochten. Die eerste fjouwen die zitten heel dicht bij elkaar. Daarachter, dan krijgen we even een gat. Daarachter is er strijd. En waar zielt dan de kampioenskandidaat? Ja. Die had hem, Die wat- zit in de middenmoot. had hem heger opstutsen. Hier, nou, sjuggen we hem helemaal. Hier Ja, hij links komt onder nou in beeld komt. Sil. Die is meer naar het strand gegaan. En die is een aardig mooi op scootje. Hè. Dat door ik haast tot de seizoen. Ze binnen er net, maar die had een goede slagje maken. Had ik even op het stuit geen last van orenskoetjes die hem al dekken. En nou is het even de vraag hoe die boord-on-boord positie komt. Dat is daar mooi Akkeren. Waar hij aan zijn mooi te krijgen had. Ja, het gaat eromheen. Luid op plak 5. Als Grauw boord-on-boord had met Akkeren en dat liep het er wel op. Dan maakt je een hele goede slag, hè. Hier schuiven ze. Had volsje en Akkeren had geen druk. Had de fok ik nog net aan de goede kant. Ja, die gaat gewoon Remy nou. Want die met Grauw ertussen laten. We je Grauw al voor het giepje. Die kan nou toch de betere slag van dit cruisedrakmaatje. Nooit strand daar. En dan, dan scoot hij haast op naar Zo. Zo'n. Ja. En dan komen ze heel dicht in de buurt van die eerste 5 plakken. Dit nedig is om Hewitt al kampioen te worden. Ja, wat is een hele moeilijke rekkenerij, hè? Ja. Even zien. Drachten achter de Zuidwesthoek om. Nou, de polderboei zullen we maar nemen. Ja. En de stroomboei. En Lemmer pakt ik de polderboei. Ja, die hier een regentonronding der mooi Drachten. Daar had er ik net van woen. Drachten is voor hem. Zit weer hier in een mest. Dat is bij de dragsters. Nee, bij wat zijn. Even stroppen. Die ziet er in het begin ik wat beter bij. Die zit er in het begin heel mooi bij. Op een 4e plakje. Maar is oude zakken. Echt. dat- Behoorlijk oude zakken. En dat zul je haast altijd, als het er net wil, dan beginnen ze wat te prutsen om de turen. Ja, we moeten ik Lemmer in de gaten houden. Dit luidt op een halve plak. Jereveen had ervoor gekozen om een jedder een slag trodde te maken. En dat had Jenne Waard had dat ik die. Die is nooit jedder gegaan. En de jouwer ik. Die hier sjuggen we ze. Die krijgt nog hartstikke gelijk om de tonnen. Sjuggen eens even. Deze fjouwe scootjes hier vooraan.
En daar links in beeld is Ljouwert. Die schoot ik aardig op. Nee, dat is de Zuidwesthoek, denk ik. Ja. Maar hier, boppen in is het Jennewaard en de Jouwer. In het midden Jereveen. En hier heel nul onder in beeld. Snits. En dan achter die fjouwer, in het midden van het beeld nou Zuidwesthoeken. En links in het beeld dat Matteljout was. En volgens mij zitten we hier bij de fanclub van... Ik weet het. Lemmer, hè? Ja. Ja. Oh ja. Ja. En de wien neemt al. Hij wie ik verzijn, maar het wordt duidelijk lichter waar. Heel stadig, zei Jan Jonkman van de Moon. Maar er gaan wat knoopjes aan. En knopen. Hè, wien snelheid. Ja, het is net het veske van Pieter Wilkes. Hè. Maar haast een liedsoer om het zien nou. Weer vanuit de start waar maar weer de noodgreep aan is. Hè. Ze moesten gelijk opsturen voor de snitse pan. Die heel goed uitpakte. Dat hebben we de jongen van de week. En de grauwste lieken voor de eerste keer Een hele onboord mooie een start. hele mooie start Ja. naar haar. En dat die blikken dat het net zo weer. Als 14e om het ton. Maar ondertussen, en Skipper in het mooi. Ja. Hij kan het helmhout gewoon loslitten ze nou en dan. Hè. Heel, je druk op zijn handen. Dat zeggen ze altijd, de ken maar de pink sturen. Het shirt dat de trim van het schip, hoe de tuigen staan en de stand van het zwart helemaal in balans is. En ja, dan hoe minder dat helmhout het was achter me, hoe minder het remt vanzelfs. Hier in de waard. En als je nou shirt, dan ligt er toch weer wel wat meer wing te staan. En heel nieuwsgierig. Dit Hoe wordt mooi. komt het Jennewaard? Hoe Stubert vanzelfs had geen varang, maar die mat al wat. Oh ja, die valt al wat. Die komt heel dicht achter Jereveen. de kont van Jereveen. Hier is Jereveen. Ja, en die draait gelijk mooi. Die draait mooi. Ja, die shirt het zwurk dreuwen. Want dan komt Tess niet zo. Prachtig, prachtig. En Snitsen nog verdel, ja, die is natuurlijk ik op bakboord. Maar Jennewaard die rint als een trein. Snits nog voor alles del. Dan houdt Jappie Visser staan op nota. Dus dat er van alle kanten bedriegen wordt. En die shirt ik, nou moet ik trode wien. Want daar komt Jereveen om. Hij had, En Jennewaard en de Jouwer. ja, en hij hier natuurlijk voorrang, maar dit is dus puur verdedigend ziel. Want hij weet dat hij straks ik weer op bak moet lezen. Maar dus hij beziekt, hij is wat onder de tiende kant. Maar hij had natuurlijk meerdere scootjes te maken bij de verdediging. Want hij wil natuurlijk die wien die uit zijn tuig komt, die helemaal verstoord is. Die wil een beetje in die tuigen van die achterliggende scootjes lezen. Werd trot die wat meer oorzakje. Het is een race waar altijd 2-3 ontstreden binnen en straks juggen. Of ken Snitsen zal de tonnen. Nou, dat ligt er net op. De we hem daar achter de kop lezen. Nee. Nee. Wat ik nog een klapje. En welke tonnen pakken ze dan? De rechter of de linker? Ja, want ze kennen natuurlijk die orentonnen wel hoor. Want dit is Ja. even de poldertonnen. De bopperste poldertonnen. Tja. Dus Welke dan- kiezen ze? het paard is het kwarts nou. Door deze tonnen.
Zo is het al steeds, ja. Maar ja, dan gaan ze straks voor de wien en dan maakt ze tussen die orenskoetsjes terug. Ja, dus misschien dat ze toch Maar terug dat zitten naar denk die ik oren. net. Ik denk dat ze je deze nou wel nemen. Want oors dan maar staat juist Ja. een heel soort meters voort. En nou Ja, kiezen ja, ze ja. alle jaren voor deze tonnen. Alleen nog daarachter Ljouwert liep het naar die orentonnen te gaan. Snits hier eromheen. Nou goed oppassen, want ja, ze wil voor de wien, maar daar komen nog scootjes aan. Dus zij maakt ik een langere baan, maatje. Daar kan ik Jennewaard en Jereveen weer van profiteren. Tjus, ze willen al eens zo snel mogelijk voor de wien. Jereveen 2, Jennewaard 3. En dan? Hoe zit het daarachter? Nou, Jousters maar we dan achter Jennewaard gaan. Dit is nog een heel tijd Jennewaard, maar Er zit Die hij Sjoerd- intussen. Of net? Ja, er nee, zit nee. Er zit geen niet tussen. Snits, Jereveen, Jennewaard en dan de Jouwer. Die draaien nou alle fjouwer om dezelfde tonnen heen. Dan is dat de nummer 1 met jou. Dan krijgen we iets gotje. Grauw krijgt wat romte. Had wat mooi minder skippen tomaatjes langzamerhand. Dan zien we dat als die wieners draait, of ze hebben wat aan die baan dienen, want ze kiezen nou alle hier voor deze. Alleen nog daaronder, Ljouwert. links, Ljouwert, Ja. die orentonnen. Dat is deze tonnen maar die wat gekke gele pet. Skevenpet. Ljouwert lijkt wel op het 5e plak. En dan zien we daar grauw, denk ik. Ja. Die komt als nummer 6 om de tonnen heen. Maar dan hoeven ze nog maar in je plakje. Hè? Ja, Voor dat ze heel dol is binnen van het kampioenschap. Maar dat wordt de bad rekenen worden. En ik begin er net hoor. nee, is dat net die ding? Nee. Ik zit wel in zaken, maar voor mij is het altijd ken uit of het ken net uit. En Nou, dit ken u voor Dit de, ken- voor de grauws. Dus ja, dat kampioenschap ken we dit is ik net wel. Dit is ik weer opletten. En hier zorgen we nou echt grauw. En derde concurrent Lemmer hè, in het klassement. Ben je natuurlijk meerdere concurrenten, maar de eerste concurrent, ja, die mat nog die slag op Helly. Ze komen ook gewoon nou even in. Maar je moet hier verschrikkelijk goed opletten. Want je komen nou al die scootjes onder de wienstiel, die komen er al hier om. Dus ze moeten al hier een volle, gruttere borgen om die tonnenmaatje. En waar dat net hoede, dat wil Ljouwert. Die hier daar geen last van. Dus je hebt schrikkelijk dat grauw voor het keeper, want dat kan de Zuidwesthoek al jij er wel aan. Akker met Rick omheen. En Alle viertje hier bij elkaar in één shot. Prachtig. Links heel Ljouwert. Lemmer gaat er omheen, Huzum gaat er omheen. Dan heeft Lemmer het weer een beetje ophellen. De hele mannen om de orentonnen heen. Heel links in beeld zorgen we daar voor de wien boppen in Ljouwert scootsie. En ik denk dat die aas heel dicht bij die fjouwe kopperrenners der rechts in beeld komt. Zie dat er wat meer druk zit in die kant van de baan. Nou, Giepje zei daar ik voor het. Heb je in elk geval van je in scootje les, zien dat zullen we die aan die rechterkant volle meer. Wat zijn hier? Rick omheen. De hele mannen kiest voor de oren. Tonnen. En dat zal lang waar echt wel.
De merken op de achtergrond. En de Pietsclub hier met stroom met alle mensen. En het lijkt ik haast wel een rad van avontuur deze wedstrijd. Nou, is dat wel, want er gebeurt van alles. En dan heb ik het over de wisselingen in het veld. Drachten hebben voorin Sjoen deze wedstrijd, leidt nou achterin. Wat zijn hebben voorin Sjoen, leidt nou achterin. Langwaar gaat hier als laatste om de tonnen heen. En zo zitten ze alle keer nou weer in het Varderwinse rek. Maar zat het nou leidt is Grauw wol kampioen. Als ze zo finishen zo'n, dan is Grauw kampioen. Kan ze net meer in worden. De Lemmers zit achter haar. Akkerum zit achter haar. Alleen nog Jenne Wold zit voor haar. En dat geldt ik voor Jereveen. Maar Jereveen is al uitzicht. En dat geldt, de Jouwer is ik uitzicht. Alleen in Jenne Wold zullen we dan nog even rekening met. Maar nee, Jenne Wold leidt op het tweede plak. En Akkerum op het zesde plak. Dat is net voltwaande. Nee. Als het zo bloed is Grauw van de midden al kampioen. Ja, en die vindt gewoon ik aansluiting. Hè? Bij de Sjurk eerste hier, fjouwer. bij de eerste fjouwer 5. Want Ljouwert zit er ook nog bij. Dus dan zielt hij ik weer een iets sterke wedstrijd. Minder start. In principe theorie. Hè? Dat zullen ze gaan altijd in Nijpeteer maar met elkaar op het achterdek. En dan zeggen ze van wat binnen fouten, wat cool beter. Wat kan verbeteren. Nou, ze kennen hun start, dan is niks verwieten. Want ze hielden de romte, ze hielden de gong. Alleen nog, ja, wol op de verkeerde kant. Tactisch kun je dan zeggen, ja, je moet er wat meer weten waar de wind zit. Dat wist Snits wel. Die hier gewoon een minnenstart en die kwamen ze eerst om de boppen Ja, tonnen. die moesten eigenlijk niet gedwongen op stuurbord. Ja. En, maar En dat pakte heel goed uit. voor de rest, tactisch, door de wedstrijd zielend, ja, lezen ze nou al op een zesde plakje ongeveer. Ja, 5-6. De hele man, daar links ik helemaal in beeld. En hier rechts achterom de hekkensluiter Andries Brouwer van Langwaar. Hier het laatste plakje. Fortune in het klassement oerdroegen en drachten, meen ik, maar dat zal ik weer wat verscholen. Spannend is de dagwinnaar, Joet. Ben ik benieuwd, want Jereveen of Snits? Snits zit Waar nou... leidt hij in? Nou, Jereveen leidt er een heel lang voor. Kent zien tonnen, ik kiezen die wel, gaat vrije wien. En liep het in dit Varderwiense rak een hele goede slagstand te hebben. Nou. En dat zou dan twakker in op Lemmer wezen. Voor de Gerben van Manen, maar zijn 4 binnen nog net. Ze kiezen er wel weer voor om de stroomboei, onderste stroomboei te pakken. Nou, het is de eerste plak, hoe dan? Ja. Jereveen hier. Van Jappie Visser. En Jappie Visser liet het meer plakken te verspillen. Want ik... Kies nou misschien voor die oren tonnen? Ja, en hij is heel mat, hè. Ja, ken het oors haast. Het is geen kar meer. En dan zit de Jouwer. Naast die ken je. Ik naar de straan, onderste straanboeit daar. Om die nou te ronden. Dan, en Nou, dat Janne is- Water, dat had ik. En die zit dan, ja, die had ik een plakje verschieten. Ja, dat is dan 7 tegelijk, hè? De Jouwer en Snits draaien beide om het tonnen. Die en om die en de linker en de oor om de rechter. Dus de Jouwer, Snits op 2 en 3. En Jenne Wout nou op 4. En dan zit daar aansten ik al Jouwert. Die kiest ik voor diezelfde slag. En dan Grauw. En dan Grauw mooi een gat erachter. Want dat is ik. Heel belangrijk in deze wedstrijd. Een keer om te creëren.
Juist er een wat kwartere wedstrijd. Omdat de wind er heel dal uit voelt. Want wie ik een goede kar. Benijd hoe lang de noodtrosielen. Wie zakken er wel wat uit. Maar het is wel goed zielbaar. Het is nog prima Het is prima zielen. Ja. En er kan nog van alles gebeuren. Hier Ljouwert. Om de tonnen heen en grauw het de draai al inzetten. Gaat er ik omheen. Het huddenwerkje nog een scoort van de scoorteman. Wat ja, een frons op het gezicht van Douwe Visser. Hier het al lekker Douwe. Snits liet het er aardig druk te hadden in beeld. Ljouwert Ljouwert draait voor grauw. kant van Voor grauw. grauw. Ja. Ken ik nog maar krek. Ja, Het liep het al. Ja. goed krek. Maar dan verneemt hij ik al dat grauw hem op kont zit. Ja. Zuidwesthoeken. Nieuwsgierig hoe de slag van de snekerpan uitpakt, Aasen. Maar Jurien nou nog de midden- en achtergroede. Ja, dat is de middenmoot en de achterlijn. Nou ja, 2 podiumkandidaten die het daarin zitten. Achter hem en Lemmer. Zal nou ik heel zitten, Sjurrikje maar de Fok nu onder, die zullen wisselen. Hè? En die, De ja, hele- het wordt lichter waar. De hele mannen. En die Liegt het- kiet- Ja, toch? ja, Ja. de hele mannen die kiezen ervoor om De orenvak. een lichtwaarfok op te zetten. Die is wat van minder dik doekmateriaal. Ze moeten wel een, ja, dat wordt in ounces berekenen, de doekdikte. En ja, we hebben knoopmounces en alles, maar ja, het soortelijke gewicht van de doek. En ja, dat is lichter, maar er is wel een limiet aan. Ze matten, ik weet het net uit te hollen, maar je hebben dan ik wel eens in die lichtwaar, dan is het hele knetterdoek. Maar Dat knettert ja, erop. dat is heel hut en heel licht. Maar ze hadden Karin en het is net alleen nog de doekdikte. Het is ook de vorm van het doek. Het is een beetje wat boller. Dus krijgt ze wat meer druk. Krijgt wat minder hichten, maar toch de snelheid kan ze heger. Ja, was toch de meeste scootjes werden Toch weer, hè? de slag naar Ja. de strand. Hij zei net in. Dat had zij net in. En ik ben benijd. Hoe komen zij dan daar bij het Jereveen uit? Want niet krek liep dat net zo gunstig, maar nou, Dus je het Jereveen Jereveen erachter, Jos. Het is nog Het is, een udelkoor, Maar maar er wordt nou al even jongen. De adviseur gaat al peilen. En ze lezen hoe het stuur wordt. Dus ze moeten er rondverdeel kennen. Ze krijgen mooier en mooier. Wil ze niet zeggen en mooier en mooier budget heger en heger. En ken Jappie Visser voor Jereveen Del. We zullen hem nog net vallen. Ken er op het laatste moment van. hij is altijd wat aan de voorzichtige kant, Jappie Visser. Bespannend. Zo Ik de denk dit het- weertje. Nee, ja, dat Ken doet het. het net. Nee. Maar het is fantastisch. Hoefde ik net iets heel soorten met jouwt een beetje deel, dus het, ja, dat koe ik echt net. Nee. Ze hadden ik net onooit toch dat het wel koersje wel de scoort is even een heel beetje lot was. Dus ik ken wel voor de jouwe deel die links in beeld. Maar ja, de vier had net volle gong, wil ze snits nog aardig troproest in die slag.
En komt Aasen over bakboord aan. Maar dan kan Heerenveen weer voor Joren Tonnen kiezen. Ik heb toch dat Snits in een wat gunstige wienbaan zit. Het is nog een aardig handje naar de Boppergates. En de Jouwer en Grauw. Grauw beziekerd om toch bij de eerste 5 te komen. Dat weet ze natuurlijk ik. Bij de eerste 5 is het helemaal safe. Maar zat ze nou lezen is het ik safe. En mooi de concurrentie echt op achter staan. Ja, voor de meesten die dan misschien wat letten naar deze wedstrijd, Sjurgen, die denken, hoe zit het hier nou? Nou ja, Het is ingewikkeld. het is ingewikkeld, zelfs voor u. Maar we zielen dus een op- en delbaan en met een boppen en ondergate. Nou, hebben we het, ik hoor het al heel vaak, maar ze moeten 2 keer terug een pad heen. Want als je de gate vertalen, kun je zeggen het hek. Nou, je moet het hek hier zetten tussen die 2 ton. Dus de beide keren naar Boetenta voort draaien. En het levert om het nota een schitterende wedstrijd op. Jennewoud. Komt er oerstuurboord. Achter Heerenveen. Maar En maar ik achter die Jouwer. maar achter de Jouwerdel, daar is hij een beetje meer voor rond houden. Want Heerenveen, Jennewoud lijkt het je de slag een beetje te missen. Achter de Jouwer. Ziet ze krijg ik al achter de Jouwer. Toen winnen ze met je fjouwen haast boord om boord. En dat daar lijkt het nou toch wel een gatje te komen tussen de nummer 1 en 2 en de 3 en fjouwer. En 1 en 2 bij Snits en Heerenveen. En de 3 en fjouwer, de Jouwer en Jennewoud. Ja, en dan Heerenveen nog op 1. Ja, als je de breedte eens even een keer van de mar. Dit is ongelooflijk. Oeral bij scootjes. Ze kennen er een sokkenbaan. Had voor 4 extra scootjes bij het band. Die rond te krijgen weer haast. Snits, het Sjurre daar achterin. Die had de hele slag naar het Woudegemaal maken. En Jennewoud komt er dan ik weer. Een heel dichtbij hier. Ja, ze lezen nog nooit van elkaar al, Ja, maar het is maar- dus de vraag van kan Jennewoud vertellen of net? Het is ik vooral omdat die wien wat aanneemt. Waar houdt de druk? Waar houdt en de druk is het dus meer wien. Soms ik oppassen maar dat er net volle zieltermen in komen, maar de druk is natuurlijk de druk in Tuur en die wordt ja, bepaald door de kracht van de wien. Ja, maar Jennewoud gaat heel hutje. Komt dicht bij Snits weer. Snits gaat er nog verdel. Light ik bakboord. Mooi ik verdel. Maar stuurt strak op die stuurwoord Stroomboy aan. En bij de orentonnen Daar- zitten Heerenveen Daar en zit de Jouw. Heerenveen. En die liep het er. Nou, En Heerenveen en Snits strijden dus nog altijd om dat eerste plak. Snits had een goede slagslijn. ja, maar die Heerenveen- de Heerenveen is er al haast. Ja. Dus, ja, maar Snits zit er ik haast op. Ja, het ontrintelkoor een heel iets beetje. Heel iets beetje. Het verschil wordt haast meer in het vaderwienserijk, maar als je ze draait, Heerenveen krijgt een jusje ermee. Ja. Er is ik niks van te zeggen, want je komt in het vaderwienserijk. En daar wordt bepaald hoe. En Jennewoud zit er ook dicht op, ja? Ja, dan is de Jouwe eruit zakken. Ja, die is een liedje. En die wist krijgt nog tweede. Die zal dan nou dadelijk als vierde om die tonnen gaan. Maar daar hebben we bij die orentonnen, wat Snits nog krek omheen is grauw. Nee, Nee? nee, dat is Jennewoud.
is Jennewoord. Oh ja, Die dat zit is achter natuurlijk. Snits. Ja, tuurlijk. Jennewoord, de Snits en dan de Jouwer. Nou, Jennewoord en de Jouwer, ik zuiver tegelijk. Maar hier zullen we Grauw, Ja, Grauw die 5. vol Ljouwert een heel eind voorbij is. Dus De ja, kampioen. nou door ik het ik u te rekening. De kampioen. Kampioen. Op dit stuit bij deze tonnenronding. Grauw luidt 5. En ja, dan maakt het net uit wat de rest doet. Dan binnen ze morgen gewoon net meer in te helling. En dat zou zien. Wordt dan zijn 8e titel, hè? Jochende. 9e. Oh ja, hij stiert op 8 en dan Ja. even na die douwevisser van Zijn, Snits. ja, zijn Zijn neef. neef. En dan stiert er nog in je boppen. Dat is van de... Ulbe Zwaga, hè? De oude Ulbe. Ja. Die het halve kampioenschappen behellen. En de binmeesken die zei ze dat wil douwe ek. Dus dan gaat hij nog even terug. Dat zou er nog even terug in, ja. In elk geval 2 hier, maar ja, dan mag je ik nog maar in 2 hier. En dan kun je ik beredeneren dat die corona hier in het west hier as. Ja. Maar dan hier het misschien al helle. Ja, wat noemen 6 om de tonnen. Maar voor eerst denk ik dat hij nog het meest geniet het van, Ja, hij is alleen geniet van het wedstrijdziel. Tuurlijk zul je wel eens niet listjes, maar hoe belangrijk is het? Hij had ik een heel soort, net alleen nog scootserschild als training. Maar ik in de sectie kwadraat had ik een heel soort schild. Deze mooie tijd. Het meer traint als ooit. Jerk van mensen die het dicht op hem heen staan. Dat doet vertuten. Dat kun je wel stellen, ja. De lemmer. Op het eigen wetter. Ja. Hier is ik van die ene tonnen die het net pakte. Zuidwesthoek giet eerst nog om de oren heen. Maar dat is ik zo ongeveer tegelijk. De lemmer het één plakje pakt. Dan zakt er ook de grote een beetje af. Hè? Nou, die bloedt redelijk stabiel op 6 zoon. Oké. Hij lijkt nou op zoon. Akkerum. Akkerum zit nou achter de lemmers. Krek zitten ze er nog voor. Ja. En dan zullen we naar de orenpodium plakken. Zo langzamerhand. Daar Zwolle de Lemmer, Jereveen, Akkerum, Jennewoord. Snits ik nog een beetje, hè? Ja, als je Jereveen begint nou weer mooi te doen. Die Jouwer. Snits luidt er echt wel een eind nou hier. Maar Jereveen die docht als ze eerste bleven goede zaken. Ja, die 4 skippen stemmen een paar puntjes al hier van elkaar af. Ja, dus dat is nog wel spannend. We zijn er nog net ontaard, maar het begin van de uitsturing zei de wedstrijdleiding al dat ze graag een vaderwiense finish gaan worden, hè, bij het publiek. Nou, ik geef er nou nog net op aan, maar dan wordt dit straks. Oh, je zullen nog even een Ja, gevjocht en dat is in de achterhoede mooi Huzum en Langwaard, denk ik. Sure. Gauw genoeg. Ja, het is Langwaard. Andries Brouwer.
Hij hield het op het laatste plak. En het loopt er nog altijd wel. En ja, staat ik ergens onderaan in het klassement. Het wil een paar goede resultaten behellen, maar het houdt net oer. En anderen die vregen hem van de morgen van, speelt het geluk nou ik een hele grote rol? Nou, gelukkig niet, dat weet ik niet. Nou ja, we hebben natuurlijk het zeiltje, het fokje is al wat ouder. Nou ja, de rest van de man hebben alles mooi nieuw. Dus ja, dat zijn allemaal kleine dingetjes. We maken misschien wat kleine foutjes, maar het gaat goed komen. We laten het vandaag even zien, morgen nog even en dan is het mooi. Ja, want het gaat natuurlijk hoe de kampioen strijd om de podium plakken, maar Jim strijd er nog ergens oors voor. Ja, het podiumplek zit er in ieder geval niet in. Nee, maar we willen nou heel graag even een stukje naar voren nog, inderdaad. Ja, en in ieder geval net nog in naar onder, denk ik. Nee. Dat willen we sowieso niet. Maar dat wil de rest ook niet, dus het wordt spannend allemaal nog. De best natuurlijk wend vanuit in IFKS hier en toen was hij altijd kampioen. Hoe is het om nou dan heel onderin te zien? Ja, dit is minder leuk. Nee, maar we zijn net begonnen en het heeft gewoon tijd nodig als jij in de SKS mee wil doen. Je moet het scootje leren kennen, je moet het team wezen. We maken hier en daar nog wat foutjes. Het is niet zomaar klaar om mee te doen. Het is een proces van jaren misschien wel. Ja, dat denk ik wel. Ja. Je hebt wel een paar jaar nodig om leuk mee te kunnen doen. Maar hij het een dubbele gate, had dat kin. Wat vies ervan? Nou ja, ik heb het nog nooit gedaan, dus we gaan het beleven. Maar als het op papier ernaast just, is het een onttrekkelijke baan voor Jim skippers? Nee, ik vind het wel leuk. Mooie uitdaging toch? Ja, er zit een hoop... Lekker rondvallen? Lekker aanvallen, daar hou ik van. Nou, dat zal er al dwamatten, want hij laait nou op het tredjende plak in dit veld. Wil dat we zorgen dat het voorin echt weer spannend wordt. Jervin, Snits en Jennewoud die strijden om dat eerste plak. Ja, dan is ik even zien hoe dat je bij die tonnen gaat. Want Jervin giet het nou. Die joeg hem even druk op die kant. Maar ja, die kent net voor die scootjes del. Want ze binnen nog net bij die lengtecirkel. Maar daar kwamen ze wel. En zag hij zielde maar helemaal dwars op die lijn. Dan zitten die oren nou eens gelijk al in die cirkel maar hun. Dan had ze geen voorrang. Dus heel verstandig. Kies zij voor de Kiezen ze tonnen. weer voor een orentonnen. Want Snits en Jennewoud zullen voor de linkertonnen kiezen. Jennewoud weet ik net. Nee, die draait achter Snits om. Achter Jervin om. Maar het zit nog altijd heel dicht bij elkaar. En dan de noemen ze treien. Treien Fjouwe 5. zitten ik wel. Ja. En daar zit Grauw bij. Die zit in de midden van het groepje. Wil ze, ja, het is haast synchroon zwemmen dit, maar dan Nou. synchroon zeilen. Met twee ploegjes te treien. Die haast tegelijk om de ton heen draaien. En ze lezen er werkelijk haast heeks en helemaal goed op de wien in. Liek het net een voordeelkant op de Sjen, want we hebben Jervin, ik al onder straankant zien, onder polderkant zien, met Snits krijgt het oors om. En nou met Grauw even besluiten. Dat is wel nieuwsgierig om te zien. Wat die denkt dat Voor de jou, druk het is zit. duidelijk, hè? Ik denk dat Grauw achter, De jouweroon gaat. Ja, Grauw Grauw dit- gaat achter de jouweroon. Ja. En de Ljouters kiezen voor die oren. de polderkant. De jouwer is vierde. Grauw of Ljouwert vijfde. Ja, Ljouwert. Ieder omheen, Grauw nog net. Dus dan is Ljouwert nou vijfde en Grauw zesde. Maar je ziet nou al hoe Grauw omspringt in de jouwer. Grauw had die tonnen volle mooie ronde ken. Leutel Heger. De noemers 1 onder mijn size. 1 Jervin, 2 Snits, 3 Jennewoud, 4 de Jouwer. Die eerste treien zitten heel dicht bij elkaar. En dan 4 vierde size zit ik heel dicht bij elkaar. De Jouwer, Ljouwert, Grauw. Ja, en dan als er nou sa op die
maar treien op die onderste gate kwam, dat wordt dan aanstaan ik de finish. Dus dat is gewoon opstekkerlijke werk. Dan dat hoop is, ik dat wij het zien kennen. We dekken ons nou al een beetje in. Maar Groudon valt hier op de jouwer. Lloyd Heger, gaat er ik nog les van die uitschieten min? Dan zal er aanstaan, als dat al onderhand is, een tussenklapmaatje. Maar ze look hem aardig via terug daar. Jervin is een aardig handje van die 12. Maar dat is vooral nieuwsgierig om te zien hoe die aanstaan mooi snits uitkomt. En Jenne Wout is dadelijk door de wien hier. En die heeft wel Die maakt diezelfde, het, ja. die heeft wel diezelfde tonnen pakt als Jervin, maar die is dadelijk door de wien hier. Zuidwesthoeken gaat eromheen. En aan de andere kant gaat de Lemme eromheen. Jasper Visser. Pas voor het tweede jaar skipper en nou al mooi van om die podium plakken. Dat is natuurlijk fantastisch. Jervin helemaal die slag helemaal trots zetten bij die polderdiek. Dat hem extremer als de eerste slagen. Is Snits hier aan de andere kant. Dat mij wel dubbel screen. Ja. Nou, dan zie je erachter ik waar met de polder is. Mooie fjouwkanten stikjes. Het lijkt het wel een oranje koek, Geertje. Het is... Hier is een ontspanning weer. Ontspanning? Ontspanning, ja. Of zou er nog wat spanning zitten? Oh. Dat zit ook goed weten. Concentratie, dat in elk geval. Ja. Dat schuiven we wel. Ja, de Watts. Die komt weer heel dicht over het stuurboord bij Jaapie Visser. En had hij daar nou zo'n minder slag? Kent nog net zien. Je er wordt nou. Nee. Er nog wel achter Del. Ja, die maar achter Del. dat scheelt niet dat ze volle meer. Grauw ik door de wien. Grauw had een beetje dezelfde slagkeersen. Maar die moest niet correct wel weer even achter Ljouwerdel. Dat gaan we even net op beeld houden. Maar Ljouwerd hier al die kwam weer op. Wil ze die niet correct al voorbij wierden. Dus... Ja, maar ze krijgt bij de onderste gate, het krijgt er even jeder bij de orentonnen. En ze kiezen voor 12 verschillende tonnen. Snits, helemaal Bob in. Kwam juist er een man op het diekdel en die zei: "Kes ik net even zeiltekens voor op die koppen." Ja, die vragen we vaker om. Ja. Ja. En ze nou dan, of jou zal ik een andere kleur, maar ja, dat mooi verzels net. Maar dat je
wat Ja. makkelijker zien kennen welk spoedje Ja, waar wij is bezieken soms. het wel heel tijd te sezen. En En dit is Jervingen. Dat zien we dan weer onder shirtjes en onder, En onder de skipper ja. en onder de adviseur die is dan kinst. En het is heel handig dat ze verschillende shirtjes aan hebben. Hè? De Lemsters die hebben die mooie rode shirtjes, dat zie je altijd. Jere Rjochts Snits. Mooi dat speedboardje erachter voor de mensen die wat bij zien binnen. En je links Snits Rjochts Jereveen. Snits Ja, op bakboord. Snits komt door de bakboord en Jervingen door stuurboord en ken Jervingen de verdel. Ken ze? Roelof Bouwmeester die zit ik al te rekening van ken het net. Wat een beetje del horen, maar ik denk dat het ken. Nee, het ken net. Het ken net. Nee. Echt onder het helmhout drukken. En dan is Snitsen weer voor Jervingen. Ja, fantastische wedstrijd. Ja, we horen erop met de 7, maar het is gewoon zo. Maar Jervingen moet nou Snits weer voorlitten. De verschillen zijn heel iets. Het zal straks op de laatste metertjes op de finish aankomen. Het is een prachtige gevecht. En ze jouwen elkaar neer. En dan hoe die volle breedte van de maar. Hè? Ja. Beide een extreme slag helemaal naar de uiteinde van de Lemsterbaai. En dan komen ze toch weer op de millimeter weer bij elkaar. We kunnen wel één ding concluderen, denk ik, naar dit kampioenschap. Dat het niveau van de banen en de wedstrijdleiding, wat we ontnoten als jongen echt omheen gegaan is. En dat er geen cruciale fouten maken binnen in de baan. Zoals wat mooier horen, daar maak je een beetje gelok mooi, mooi je wetter en mooi de omstandigheden. Hier liet Vlaterke op wat zijn, hè, maar de start Ja. en het verkeerde boord. Maar ja, gelukkig het Drachten weer, nee, de hele de mannen. hele mannen weer. Ja. Het er geen les van Nee. had. Maar let we in het positieve bleven daar wie echt mooie wedstrijden, goed georganiseerd. Ja, dan gaan we Snits, ja, we Jereveen. Ja. Maar wie ik nog geen woord. Ja, die schubben nou even net, maar die zit er echt dichtbij. Die zit er echt nog wel dichtbij. Maar, Dus dan heb je 200. Jereveen. Die gaat mooi een opzetterke. Ja, ken ze erom? onder- Ken ze erom? Ja, dat is... Het is kraabje om een ton, hè, zeiden ze dan. Ja, want Snits. Die het stuurboord voor- Ja, maar die ken net door de wien. Ja, dit is ze net wollen. En dan is toch Jereveen weer om die tonnen als eerste. En Jenne Wout komt er verrekte dichtbij, want die kent met volle gas. Wils vooral Jereveen wat om die bopperste tonnen heen blabbert. Mooi, wat een opzitter kan, net zo volle gong en druk. Zorgen we toch Jenne Wout, die komt je maar de turbo aan hier om die oren. de polderbopperste tonnen heen Ja, zitten. die heb ik nou als 2 en Snits als 3. Ja. Ik liep gewoon Jan bij het rond van die tonnen. En ik denk dat Jenne Wout hier een heel soort gang dat Varm in zijn rekking komt. En dan zien we de finish. De finish. En dat zou wel eens budget, hè? En dan wordt het een Varwiense finish. Dus. Ja. Wiel verzijn en dat kennen we nou bevestigen. En dan ben ik heel benieuwd wat het voordeel van Jenne Wout wie je maar die gong die ze om die bopste tonnen heen slingeren. Het lijkt het wel dat Jereveen echt voor Snitsen dat weer wel wat meer meters, maar die lezen nou ook al haast naast elkaar. De jouwer gaat erop heen. En daar zit grauw Vierde weer plak. tussen. En dan krijgen we toch grauw weer op het Ja. 5e plak. En Ljouwert op het 6e plak. Wie als het Ljouwert grauwse krijgt, pakt hier. Maar grauw heeft het weer ompakt. Waar wordt de nummer 1 hier in de Lemsterbaai, tweede dag op Lemmer, organiseren door commissie Lemmer Zevenwolden.
Onder leiding van Bouke Kupers, Ja. die we in introduceerden. En we zeiden het al, hier al heel soort kundige mensen extra bij hem. Jaap Jongs, maar Dirk-Jan Rijenga in de wedstrijdcommissie. Nou, ze hebben er een fantastische baan in lijn. En het zie ik mooi zelfs omdat je dan die baai heel mooi broeken kennen. Maar ze hebben het mooier kennen als net. Soort talentje in Lemmer. Grauw, giep het voort. Wil de vrije wien horen. Wat beziek het Grauw nog. Ze hoeven niks meer, dat weten. Ze lezen op kampioenskoers. Dus veiligheid, boppen alles. Je toch snelheid wel weer lang waar om die tonnen in de gong. Jenne wordt, maar ja, en dat is ik het kwartste paard naar de tonnen. Waar stiert er de meeste wien? Lemmer get om de tonnen heen. Achter Lemmer is het Akrum. Die kiest voor de oren. De mensen van de Zuidwesthoeken. Zuidwesthoeken heeft een wit kontje, zat grauw, een geel kontje het, daar zullen we het meestal om. Rugs Hilndal, mooi tuig op bakboord, Jennewoord. In de midden Snits. Links helemaal Jervingen. En zo komen ze op de finish aan. En die treien bepalen hoe het waar nummer 1, 2 aftreien. Nou, en de lijn liep het nota nog een beetje het gunstigst voor Jervingen, maar het zou het nog helemaal niet. Zij kennen het meeste druk houden. Ze zijn wat. Maar het wil de vierste afstand lezen. Het vooral ik om het druk. Waar zit nog een beetje wien. En dan sjuggen we nou haast heeks oor de scootjes in. En nou, dit weten we net. Dit is een centimeterwerk dadelijk. En het gaat dus om de opstekker. Die mat oer die line die je dus in gedachten, of die denkbeeldige line. Mat die opstekker er oerheen en dan ben je finishen. En hoe laat die line erin? We sjuggen dat daar sjuggen we hem links. Links in beeld. Dan liep het, ja, dan wordt er nou ik aardig dichtbij te zitten. Maar het is gewoon dit hier als voor het kampioenschap. Ja, hier, de laatste dag treien kans hebben ze. En dat het dan deze treien en dan zou om een finish zou komen. Ja. Dat hier maar, heel mooi west. Maar het gaat er nog om van waar. Jervingen had nog druk in de fok. Bij Snits valt die druk voort. een beetje voort. We zullen plooikers daar komen. Ja, dat is zij het toch. kennen Als het we- mooi straks ja. zit, dan heeft er nog. Doordat Jervingen wat een langere koerskeer had, die is wat meer steeds, maar zo nemen ze dat voor en wie nog te aankruisen. Iets meer meters maakt je maar wel iedere keer drukker inhouden. Ja, dan wordt had dat aan de orenkant wat meer in. En Snit zit er dus tussenin. En zo scoren ze richting die finish. En dat liep het wel heel iets stadiger te gaan. Hè. Krijgt Snits nou weer wat gong? Snits laat nou wat voor op deze trein. Ja. Waar krijgt de gong? Waar het de win in de zaal. Ik denk dat Jenne Wout hier de te volle lijst van Snits krijgt. Die liet het hier aan te vallen. Er is Snits in elk geval voor. Die giep het nou wel en die zit nog boord aan boord.
Dus ja, die had misschien krijgt even wat te lang. Dus had hij nog genoeg afstaan om snits wat te... En nou juist even, de meesten hier wat meer naar voren daar. Die Ja. giek uit Hellied. Wat druk op het voorskip. Wat minder meesten op het achterskip. Daar terug een keer te... Oh, waar is Snits? Jennewoord, Jereveen. Het lijkt het Snits, maar Jereveen. Het lijkt het dat Jennewoord afvalt. Maar Jereveen die krijgt hem nou een keer. Die krijgt ik meer druk. Ja, het is Snits Jereveen. Snits Jereveen. Wat wordt het? Is het Jereveen of is het Snits? Het lijkt het Jereveen te worden. Het lijkt het Jereveen te worden. Wat is het? Ja, Scott. ja, Ik denk Jereveen. Jereveen, ze juichen bij Jereveen. Ja. Maar er wordt nog wel jongen. En bij Snits juichen ze net. Dus ze zijn hoe tjoegen bij Jereveen dat zij de winst pakken. En nou, Oh, wat een finish, jong. ja, en Dat heb je nog. hij shut nog wel wat van nou is het Is het echt weer. weer? Ja. Prachtige slot van deze dag. Een fantastische seeldaai. Dan laten we eens Echt. even concentreren, want Ja. daar komt de kampioen aan. Je links in beeld. Op het vierde plak ondertussen, hè? Ja, hè? Ja, ja. Geen Want, twijfel hoor, de beste van de SKS dit Even hier. een streep onder deze dag, want je bent de kampioen. En dan mast je voorstellen, hè, van Fietje Ousild. Nee, hier is de noemer Fjouwer. Fjouwer, Dat is, ja. de Jouwer. Jouwer. En daartussenin, daar En zit de grauw. tussenin zit Ja. grauw. Voor de Jouwer ik even nemen. Ja, Sjoerd, hij weet Sjoerd, het, hij weet weet het. Ja. Ja. Even bij het publiek del Jerwe Ja, Douwe even een ere-rondje. Ja, het is ik finishen op het zesde plak. Die hebben hier in de baai van de Lemmer ik beter zield als de rest van de seriewedstrijden. Maar dan hebben we de nummers in rond de 6 en we hebben kampioen van de SKS 2026. En dat is Douwe Visser met het Dwarp Grauw, het scootje van Grauw. Ja. Noem een Jochen. We zagen het aankomen. Hij rent er een heel lijn uit. Als het naar 10 punten talsjust en naar wat erachter kon. En collega Arjen de Boer die is ik al bij Douwe Visser op het scootje. Vat dat ere rondje mooi. Lokweeske. Ja, dankjewel Arjen. Hij is binnen. En we moesten even vochtje, hè? Oh, dat dacht ik wel, ja. We tochten in eerste instantie hebben een prima start, maar dat pakte helemaal verkeerd uit. En je moest uiteindelijk als laatste ronde die eerste tonnen. Ja, volgens mij hebben we de mooiste start. Alles ging uit de lende achter ons voet. Heerenveen ran heel goed eronder. Ja, toen moesten we die slag uitmaken en hij ging helemaal verkeerd. Dus, maar dat hebben we die op het span te houden. Dus toch was dan direct niks aan. Je hebt hier natuurlijk ook geluk, want Lemmer zit in de buurt. Nou, dat we hier een Lemmer in de scherre, daar. Maar daar hebben we net op zieltje, echt net. Wij tochten hoe stuurbord naar de boei en voor alles langs. Maar hij werd een sabberroerd. En alles wat naar je stuurbord weer aan het bakbord, die kreeg hem geweldig. Dus toen waren we last. Ja, lijst. En dan weet je van, we moeten naar voren te skarrelen. Want dan wist het natuurlijk, want jij zei altijd wel van, ik zocht net naar het klassement. Maar dan wisten ze wel van, als we goed gaan met de eerste 4 eindigen, dan is het Sabisa kat in het bakkie. Ja, veel Lemmer en Verrakkeren. Dus dat wisten we wel. Dat maakt het ietsje makkelijker alle keer. Maar ja, je wil ik net op een fjetje de plak finishen natuurlijk. Dus we hebben u echt verschrikkelijk ons best gedaan. Maar je hebt jongen wat een mooie wedstrijd het nog weer. En deze finish ik. Geweldig toch? Ja, Fantastisch. zeker. Nou ja, Lokweeske, want dit is die nog in de titel. Ja man, ja, wat mooi, wat mooi. Er zijn meer die nog een hebben ook. Dus die heat tracks als mij, ja geweldig, heerlijk. Ja, ik maak het toch vreugde, Douwe. Van, ja, natuurlijk, want Douwe is net, dat ik Jochen. Maar was het nog voorbij? Vind ik net zo belangrijk. Maar ik vind het wel leuk dat we league staan. Dat praat wat makkelijker. Voorbij. Nee, maar dan was het toch wel voorbij, of net? Dan is het nog wel terug, toch? Daar komen we op waarom. Hoe bedoel je? Nou, daar komen we op waarom.
Want die beslissing is nog net definitief. Die is nog net makken. Nee, daar hebben we het nog over. Oké, en wie is wij? Wij die daar ook in. Maar neem eens wat namen en rugnummers. Dat bestaat natuurlijk en misschien die vrouwen Leida of het bestuur. Natuurlijk, het scootjesiel doe je net alleen nog. Dat doe je maar je hele gezin, maar vooral de vrouwen die met er helemaal achter staan. En dat is altijd helemaal super geweest. En wij komen erop waarom, maar en dan wordt de volgende schipper het met alle een pasje, wist wel. Maar ik doe er nog een uitspraak over. Nee, maar daar zal nooit een geheim van maken. Dat moest heel graag die Jochen Helje en die is nou binnen. Ja, en dit weer een geweldig seizoen natuurlijk voor ons. We hebben zo'n mooi schild. Je wordt ik weer van Tolf naar, nou ja, we hebben vijfde worden, denk ik. Ja, van viertje eigenlijk, hè? Steeds het maar nog maar een keer. Van viertje nou. En dan toch de kop skin houden en aanvallen. We hier graag nog wel een route varen worden, want het zielde zo mooi. Maar wat een geweldige wedstrijd voor het publiek, ik super. Ja, toch hè, wat wij op vernuwen, maar even zwaaien al dat publiek natuurlijk. Ik zie nooit paniek bij die. Nee, maar dat Of is het van binnen Vossa? Nee, nou, lichtelijk wel, maar ik heb alle vertrouwen in Albert en Tammo. Nou, ik stuur een heel soort en als het op beslissingen komt, dan neem ik hem wel. Maar ik krijg alle informatie en zij zeggen het hartstikke goed. Ik denk beter dan de meeste horen, dus waarom zal ik dan in paniek raken? Het heeft altijd een herkansing. Ja. En dat we Joet maar weer eens een feit. Lokweesken nogmaals, douwen. Helemaal het geval. Heerlijk. Ja, hij blijft een beetje cryptisch, hè? Ja, Ja, daar hebben we het nog over. Dat de wordt jouwt- nooit tocht. Ja, dat jou toch wel rond voor speculaties. Hij had er ook nooit een geheim van maken dat hij heel graag wil dat zijn zoon Albert het van hem oerneemt. Als hij een keer ophoudt. En dat gaat net automatisch, hè? Want de Maar- commissie moet het altijd een... Ja, dat is zo. Want ik jerde juist er ook een orennaam nemen. Ja, Daar ben ik benijd. ja, dat is toch ik benijd. Ik jerde de namen van Herre Hooghiemster. Ja, nou. Ja, Ja. Het doos is wat meer in dat circuit van de roddel en achterklap. Dus daar bemoei ik me net mee. Ja, nou ja, maar in elk geval, hij is voor de negende keer kampioen geworden van de SKS. En ja, dit is krijg ze als in, nou, weer de 23 of 22, ik weet het niet meer, ik geloof 22. Hier hebben we Arne Tjerkstra. Arne Tjerkstra. Ja, Oer de even, 80, mooi maar sinds nog kwam altijd, zo'n- ja, En Ulbe Brandsma. Ulbe Brands, maar ik al het skipper. Drie skippers bij elkaar. Ja. We hebben een uitslag. Want tijdens het interview van Arjen is er natuurlijk gewoon finishen. En we hadden zo nu en dan ik Scott. Er waren meer heel spannende finishes. Maar eerste Joet op een lemmer Krekkersjuster uit Jereveen. Tweede Snits. Het weer echt Scott op Scott. Misschien 5 centimeter verschil. Zo wat. Treien Jennewoud. Ik heel dicht erop. Fjouwer de Jouwer. 5 en kampioen Grauw. 6 Ljouwert, Zaan Zuidwesthoek. Dan naar de volgende. 8 wat zijn 9 Akkerum, 10 de Lemmer, Alve Huzem, 12 Drachten, 13 Helemannen en 14e en laatste Langwaar. En dat winnen ze alle 14. En ja, dan krijgen we een klassement en dan zien we Grauw 26,7 punten. Nou, zo'n ze morgen heel min zielen, dan krijgen ze de 10 punten bij, want dat is haar minste wedstrijd. Dan komen ze op 36,7 en dan is het duidelijk, ze kunnen niet meer in Helleburg. Op een tweede plek nog altijd Jennewoud, maar vlak daarachter de Lemmer. Ja, oh, ik zei nog altijd, maar Jennewoud heeft de tweede plek oorgenomen van de Lemmer. Maar er is nog volop strijd en echt Jereveen en de Jouwer, die zitten daar nog heel dichtbij. Dan zesde, die liep het een beetje aan te jekken om dat podium. Akrum, je wordt net al te best zield. Sansnits, je wordt wel heel goed zield. En dan de oren, die alle jaar nog net een overwinning hebben. 8 wat zijn 66 punten. 9 Zuidwesthoeken, 10 Huzem, Alve Ljouwert, 12 de Helemannen, 13 Langbaar en 14 Drachten. Ja, en we hebben een geweldig mooie wedstrijd. Ja, Ilke. ik ben blij dat Mooi. net elke dag zo spannend is. Want anders horen we het geen 14 dagen vol. Nee, maar hoe nou maar in een dag? Ik hoop eigenlijk wel morgen op nog een hele spannende dag. We hebben een winnaar
ja, ik zei 5 centimeter verschil, maar je bent hier. En dat is Sietse Brouwer. Die van de krijgt als juist nooit de eerste plak daar hier in de Lemsterbaai. En Arjen, die is bij hem. Sietse Brouwer. Hé jongen. Ja, je kiest wel lightje, hè? Ja, nee, dit is heerlijk man. En die wedstrijd, ik, jongen, geweldig. Wat een fantastische wedstrijd. Elke dag wil deze wedstrijd in zielen. En komt het dan door deze baan, maar een dubbele gate? Zeker, zeker. Dus dat is mooi. En het is zo fijn dat ze hier aan waren. Maar dat is gewoon mooi dat ze zo creatief binnen hier. En eigenlijk dat ik gewoon volle meer heb. Geweldig. Ja, die een primeur hè, voor de SKS, deze baan. Ja, nou ja, voor wat het is. Maar ik vind dit echt een mooie wedstrijd zien. Er zit alles in. Veel bloed redelijk compact. En ja, de shit zit ik bloed dichtbij elkaar. En dat is gewoon zo mooi. Ja, het is geweldig. Echt mooi. Hey, maar ik snap wel dat het super mooi vindt en geweldig, want je het eerste. Ja, nee, maar het is toch een hele mooie baan. Wij hebben extra met die oren, dus het is geweldig. En, het wie een fotofinish. Ja, nou ja. Mooi toch? Nou ja, maar het wie natuurlijk wel spannend, hè? Het wie tussen Snits, toch misschien Jennevoort valt dan hoor. Dan je tussen Jim en Snits. Hoe zit het dan bij het helmhout? Ja, het is natuurlijk wel spannend, want je wil altijd winnen natuurlijk. Hè? Maar het is ook wat het is. We zijn beschild worden. Het is ook gewoon wat het is. En nou, van mij kreeg Jennevoort krijg even op les, Snits een beetje les van Jennevoort. En nou, daar kunnen we krijgen even van profiteren denk ik. Maar dat maakt het niks uit. We hebben een hartstikke mooie wedstrijdvaart. En nou, dit kunnen we ook wel weer broeken. Op naar morgen. Ja, nou ja, goed, dat wil ik zeggen. Ik zou haast zeggen van, Jim, kom maar wat let op stoom. Ja, dat is dan wat het is. Ik kan alleen nog maar goed uitsluiten nou, hè. En dat is waar we wel mee bezig zijn. Dus helemaal prima. Ja, maar dan heeft erbij is Jim gunstig gezind. Nou, wij hebben het hier altijd wel nooit zin. Ja, dat is het. Ja, en de het podium heeft natuurlijk nog net uit de holle zet. Nee, natuurlijk niet. Nou, juist sowieso net. Maar nou, ik kan net ontkennen dat we wel een beetje in de Lietse Loeven ziet. Maar zelfs van, nou ja, verdomme, waarom wil het nog net? Ik mag net vlokken, sorry. Maar, sorry, meisje. Maar het is toch wel fantastisch. En ja, het is wel mooi dat we deze overwinning pakken. En deze overwinning is voor de familie Bouwmeester, familie Koopmans en de familie Hempeni in Zuid-Watten. De meesten weten wel waarom. En die zitten net in een hele sexy tijd momenteel. Maar dit is voor hun. Dat is hartstikke mooi. Dat is echt mooi zijn. Maar van als er zelf wat in de ras is, hoe dat is, hoe gaat dat dan bij de skipper van de Gerben van Manen? Nou ja, inderdaad zie je wel gewoon altijd maar voor de winst. Hè. En, is dan urenlang naar het plafond te staren? Nou, ja, inderdaad. Ja, s'nachts inderdaad. Ja, dan lees je wel eens wekker van. Maar dat is wat het is. Hè. Dat jij er ik bij en dan ben je er ook mee bezig. Dus ik denk wel dat het goed is. Het is niet per se slecht of zo. Maar je wil ook gewoon graag meedoen. Maar ja, de oren ben ik gewoon hartstikke goed. En wij ik. En dat zien we hoe ik weer. Ja, met Jim Steen nog maar op 1 punt van de nummer 3. Mooi, dat is mooi. Ja. Dus het podium kan gewoon nog. Ja, nee, alles mogelijk. Dus ik geef hem morgen hartstikke voor. En nou, ze binnen net van die zou wat dat betreft op het podium. Ja, misschien was Douwe Visser ook Weenske, maar die is Joet officieel kampioen worden. Ja, nee, maar dat is ik zo hartstikke gefeliciteerd aan die man. Want die jongens zetten echt super goed in. Joet zie ons ik weer heel hut naar voren vooral. Ja, want ze moesten als laatste die eerste tonnenronde. Ja, nou ja, die man die wint natuurlijk wel wat ze doen. Hè. Dat is een fantastisch goede ploeg. En een bult ervaring. Dus ja, hartstikke leuk wezen natuurlijk. En ja, wie zoals Joet koest ik weer chance. Ze zien gewoon heel hut en goed. En dat is mooi. En ik denk dat zij gewoon heel erg in hun napjes binnen mij samen baan. Want dan kun ze in het leven. Dus dat is leuk. Ja, dus kwart zijn, Grauw is kampioen en Jereveen komt er nog even aan. Ja, dat sowieso. En volgend jaar, ja, het is nog net ouder, maar volgend jaar ben we er wel weer. En we zijn er nog steeds. Ook weesje. Ja, nou mooi. Heel mooi eerste plak Joet van het Jereveen en Justerik won hier in de Lemsterbaai. Tweede wie Snits Joet en een derde plak voor Jennewoord. En we hebben het al een paar keer zijn, maar nog maar een keer. Grauw is Joet al kampioen worden. Het klassement om het tweede, derde, vierde plak is nog heel spannend. Tweede stiet nou. En dat plakje is oernomen. Jennewoord met 43,9 punten. En op een derde plakje staat Lemmeno met 44,9. En dan daarachter Jereveen met 46,9. En de Jouwer met 46. Jereveen 46,8 en de Jouwer 46,9. Dus dat wordt nog heel spannend morgen. Jon, hebben we op televisie nog een keervetting van de wedstrijd van Joet te zien. En vanzelfs is er Jon op YouTube en Spotify. Ik werd de podcast. Oh, wat een klapper te zien en te jaren.
En Joet met Olympisch zeilkampioen Marit Bouwmeester. Nog een hele mooie dag te wensen. En ik hoop ontmoeten. Ja, ik moet even luisteren, want we krijgen een beeld van ons collega Arjen de Boer. Zien de zwemvest. Dus hij heeft in het wetterlijn, denk ik. Of hij is wie het gooit. Nou, prachtig. Laten we maar dat mooie beeld afschieten nemen. En je hem nog een hele mooie dag aan wensen. En graag ontmoeten.